televidente amanhã se bisabo acaba é tópico tá interessante se nós podemos um shot distras nós bota mira também identidade de judico show quem não está como judico show tudo isso aqui nós também atender aqui tem um tremendo debate com os meeting que não perde nada a suposta sei que deve começar e acaba tudo ainda está chegando assim nós vemos quem está judico show é identidade de nós como judico show tudo isso aqui através de Nos TV. E televidente, né? Maneira nós mira aqui, acaba nós temos o bem ser feliz, nós somos feliz, tá de pau também. Realmente. A vitória nós temos um tema muito interessante, nós mira, acaba nós explica nós televidente, né? Identidade de Yuko Show. Quem tem Yuko Show? Se nós temos aqui tem a perspectiva, bota mira. Que tem Yuko Show. Porém, a Biba na Show. Porém, a Trana Show, porém, tem amor para Show. Porém, com a Nancy difícil toh. Aqui, apesar de quando eu disse que é difícil toh para dizer quem precisa tem Yuko Show. Ok. Pero se nós temos visão, mesmo que atende aqui na Holanda, em nome de Alberto, que atende tem na Antiano, pero como nós temos que considerar nós como Union de Show aqui na Holanda, biba, com a lo chama na Union de Show, nós estamos aqui como holandês, é como quero que o bonança motanha um passaporte holandês. Para você é um problema, não? Só dentro da discussão de Yuko Show holandês na Câmara, eu tenho etnicidade por nacionalidade. Então, minha nacionalidade holandês, ponto. Mas minha nota macaba. Que me diz, ora que ele papel não usa palavra holandês, porque se de duas maneiras, ou que com a nacionalidade holandês, ou que com a pertencer a grupo com a nação biba, cabelo blau, cabelo real, go blau, etc. Bom, então que me é duas coisas continuamente na Bruno, a minha nacionalidade holandesa, assim está ponto, pero minha nota pertencer na etnicidade holandesa. Pero que coisa é a noite é bedoeling que nós também que charla a noite que coisa é bedoeling que logra coisa assim. Bom, vamos por a minha vista que coisa Yuko Show, ou porta não é vista, pero em todo caso aceitar para nós Yuko Show cada coisa, se cada gente quer não conhece para subir, então toda a discussão aqui na há um pouco mais claridade, há um pouco mais sabedoria para poder seguir adiante. Ok, então querem nós esperar uma noite muito interessante. Quanto é nós esvaruar a noite mais ou menos? Mas como de organizadora com 80 inscritos, também está supondo que o tem ibana. Nós também tem mais charla na outra parte na Holanda, porque me querem o que nós foi Amsterdam, pero nós também tem mais charla para na outra parte não? Não, esse é minuto sai sempre com a organizadora, minuto de diretiva de Antigas Network, na pedimos para mudar, sei que a comunidade, então para parte organizadora também na marca dele. Ok, nós também check isso aqui e dando para a entrevista e tem outro dia. E oriente assim nós podemos conversar com o Rubem Francisco também, ele explica, Seferina, sorry, e ele explica nós também tudo o que também aconteceu à noite aqui na Ford de Amsterdam, que me diz mas criado nós vai entrevistar mais de gente não que também moderar e também 13 é debate delante nós primeiro acaba que sala a comissão llena mas criado vou também um shot também que me diz televidente não nós que queda sem tapa só também tem hope mas a noite uma noite interessante aqui na Nos TV e televidente não muito conosco nós temos Francio também que também está uma pessoa não que vai ter que debate a noite Francio feliz de estar aí para e também nós televidente não danke ja hopi danke ko Nos TV a takinang pa film topos ja Francio que que abo biso nós identidade de Yuko Show maneira tópico mestre biso a noite que vou contar nós dessa quem tem Yuko Show mi te spera con nos guarda e presentação ante as espécies prestações papapia over de Yuko Show eu penso que o mais importante de como pensa que que logra e não quem botar para mim que logra depois botar quem que tá Você quer é só pita mesmo cliente que nós também serviu a noite? Segundo mim, sim. Segundo você? Stopar. Ok, que me oyente, vamos entender. Depois de debate, nós também conversar com ele para passar na UAC. Nós que chega, prometo que nós vamos quem nós está, nós temos que um da boca que chega, maneira a visa acaba, e para nós vamos
quem tá Yucosol, como está conhecer o Yucosol. Também, François, nós desejamos tudo bom. E depois de debate, nós estamos conversando um rato mais com ele. Evidente, nós vamos um break comercial e diz nós também. Goedenavond. Ik heet iedereen welkom die voor het eerst aanwezig is bij de Vereniging Antilliaans Netwerk. Verder heet ik onze leden en de vrienden van de Vereniging Antilliaans Netwerk. Welkom bij de derde bijeenkomst voor dit jaar. Vorig jaar november, tijdens een van onze bijeenkomsten in het Curaçaohuis, is het idee ontstaan, een themabijeenkomst met als titel Takinta Yudi Curaçao, oftewel wie is een echte Curaçaoenaar, te organiseren en verder uit te diepen. Ruben Severina, een gewaardeerd lid van de vereniging Antilliaans Netwerk, die toen en zoals altijd de discussie actief volgde, gaf direct aan dat hij de bijeenkomst zou willen voorzitten. Vervolgens zijn we op zoek gegaan naar iemand die dit thema zou kunnen toelichten. Al snel kwamen we op Dr. Guadalupe, iemand die niet schroomt pittige stellingen te nemen en ook verder weet uit te bouwen. Vervolgens zijn we op zoek gegaan naar iemand die hem zou kunnen ondersteunen en op advies van hem is Dr. Lambert de Jong vanavond ook aanwezig zijn visie met ons te delen. Met de bijeenkomst van vanavond willen we graag de vraag stellen, nu na 10 oktober 2010. Hoe belangrijk is je cultuur in het vormgeven van je identiteit? Na vanavond zetten we dit thema voort op 20 en 21 mei voort in samenwerking met de Bali en Stichting Julius Leeft. We nodigen op 20 mei minister Donner uit, die door Juri Albrecht aan de tand zal worden gevoeld voor de nieuwe positie van het Koninkrijk. Op 21 mei presenteren we diverse films, een theaterstuk en muziek. Zaterdag 21 mei zullen de volgende films vertoond worden. Curaçao van Sarah Vos en Sander Snoep. Een ander gezicht van Willemstad van Alexandra Jansen. Susolo y Playa van Charelli Emanuelson. Grito de un Pueblo van John Leerdam. Verder is een theatrale reading van de stuk Yaya, Zwarte Mama van Suzanne Glimmerling, gebaseerd op een boek van Boelie van Leeuwen met onder andere actrice Paulette Smit. En als uitsmijter zal Isaline Callister optreden met haar band. Dus dames en heren, niet alleen vanavond belooft het een interessante avond te worden, maar ook op 20 en 21 mei in de Bali in Amsterdam. U krijgt binnenkort een uitnodiging hiervoor. Op 6 mei organiseert het Aruba-huis in samenwerking met Vereniging Antilliaans Netwerk in het kader van 4 en 5 mei een bijeenkomst rondom de Arubaanse verzetsheld Boy Ecurie. Op 26 juni hebben we de heer Volkers, gevolmachtigde minister van Sint Maarten, bij ons te gast en hij gaat een lezing geven over de geschiedenis van Sint Maarten. In juli en augustus hebben we pauze en voor september hebben we het nodig gevonden om onze burgemeester Eberhard van der Laan uit te nodigen. U hoort binnenkort meer hierover. Voordat ik eindig wil ik de volgende organisaties namens de vereniging hartelijk bedanken. Curaçaohuis, Avila Beach Hotel, Maduro en Cureus Bank, ANT Trust, MAAP, Okan, Ninse, Sabana, Muiderkerk, Stichting Julius Leeft, alle vrijwilligers, Ruben Severina, Francie Guadalupe, Lambert de Jong en last but not least u als publiek. Dank u wel. Ik nodig... Goedenavond. Voor degenen die het niet wisten, dat was Roos Leerdam-Bulo,
staat nu geprojecteerd. En dit ben ik. En hiermee zou ik beginnen. Afgelopen zaterdag was er in Alphen aan de Rijn iets tragisch gebeurd. Ik neem aan dat iedereen dat weet. Er werd geschoten en mensen zijn gestorven. En een van de eerste dingen die mensen jou vragen, althans, ik heb het dan over Antillianen, die vragen jou gelijk van, was het een Antilliaan die geschoten heeft? Dezelfde vraag werd ook gesteld toen de tijd met Pim Fortuyn. Veel mensen hebben gebeld, iedereen heeft gevraagd, weet je of het een Antilliaan is? Dus klaarblijkelijk wordt het schieten vereenzelvigd op de een of andere manier met Antillianen. Is dat dan onderdeel van onze identiteit? Wie weet. Nou, ik denk van niet. Identiteit die Judy Curaçao is vaak in Nederland verbonden aan negatieve dingen, slechte dingen. De vraag is of we dat zo willen houden. Maar het is een vraag die iedereen voor zichzelf zou moeten beantwoorden. Roos heeft zo net uitgelegd hoe het idee ontstond om deze avond te organiseren. Er zijn 2 sprekers. Fransje Guadalupe, Lamer de Jong. Wij zijn geen van drieën en ik neem aan ook de organisatie niet. Vanavond bezig om standpunten van de Curaçaose overheid of Curaçaose politici te verdedigen. Daar gaat het helemaal niet om. Feit is dat Curaçao praat over Judy Curaçao. Feit is ook dat er zelfs een definitie bestaat voor Judy Curaçao. En de vraag is, hoe denken wij daarover? En dit doen wij los van elke politieke intentie. In het nieuws heeft iedereen kennis kunnen nemen van een actie van MAAP, die gevolg kreeg de Staten van Curaçao, waarbij de term Caribische Nederlander werd verbannen. Nou, vanavond gaan we daarover niet praten. Want het gaat immers niet om over hoe moeten wij Antillianen, hoe moeten wij voormalige Antillianen noemen. Het gaat nu eventjes over Curaçaoenaar. Hoe zien wij onszelf en hoe willen we graag gezien worden? Het gaat vandaag meer over hoe, wie, wat en misschien minder over waarom. Dus misschien moeten we straks ook niet met al te veel verklaringen komen om uit te leggen waarom Antillianen, waarom Judy Curaçao zo is. Misschien moet dat vandaag even achterwege blijven. Ik zou het natuurlijk ten alle tijde heel erg op prijs stellen als er ideeën komen van hoe kunnen wij dingen verbeteren. Laten we de analyses eventjes vergeten en laten we meer inzetten op oplossingen. Nou, vanavond wordt dus een avond van delen met elkaar. In die zin denk ik dat er geen foute meningen zullen zijn. Natuurlijk zullen er meningen zijn waarbij ik of waarbij jullie iets tegen hebben. Dat kan, dat is ons recht om tegen te zijn. Maar het gaat om het delen van kennis en het delen van ervaringen. En niet om antagonisme te kweken. Mooi. Na deze korte inleiding wil ik eventjes wijzen op het programma. De vicevoorzitter van heeft de avond geopend. Ik heb eventjes mijn zegje kunnen doen. Zo direct komt Fransje Guadalupe met een inleiding van ongeveer 15 minuten. Dan volgt Lamer de Jong met een inleiding van ongeveer 15 minuten. Dan nemen we plaats achter de tafel. Dan gaan we een beetje tjalele met elkaar. Voor degenen die geen Spaans praten, dan gaan we een beetje met elkaar kletsen. En dan bent u aan zet. Dan bent u aan zet en u kunt dan, degene die de experts naar voren brengen, kunt u dan ontkrachten of juist niet. Nou ja, tenslotte sluiten we af en wij gaan drinken, borrelen. Sorry, netwerken. Netwerken. Dr. Fransje Guadalupe is geen onbekende. We hebben hem meegemaakt in december vorig jaar, toen nog gesproken werd over de toekomst van dit koninkrijk. Toen heeft hij ook het woord gevoerd. Hij is geen onbekende binnen het Antilliaans netwerk. Hij is sociaal-cultureel antropoloog
en ontwikkelingssocioloog. Hij is verbonden aan de Universiteit van Amsterdam. Zijn specialisme: relatie tussen media, religie en nationalisme in een postkoloniale wereld. Echt interessant. En hij heeft natuurlijk publicaties, een heleboel, een selectie. Daarvan kunnen jullie lezen, misschien is het te klein, maar achterin op de tafel staan boeken van hem, dus straks kunt u natuurlijk kijken en kopen wat hij allemaal heeft geschreven. Fransjo, wil je alsjeblieft de microfoon overnemen? Ja, goedenavond. Laten we beginnen door te zeggen dat ik ervan uitga dat ik in een zaal zit met experts. Mensen waarvan ik ervan uitga dat ik heel veel van hen heb geleerd. Sowieso Lammert, mijn vriend waar ik een paar publicaties samen heb gedaan. Jaap Zwart, Adelina, Elton Villarreal. Een heleboel mensen dat ik heel belangrijk vind en die mij hebben geholpen om heel veel dingen door te denken. Bij het schrijven van dit, of het nadenken hierover, merkte ik dat ik heel vaak eigenlijk in het Engels terecht kwam bij het maken van deze presentatie. Dus wat ik ga doen is switchen van Engels naar Papiamento naar Nederlands, omdat ik denk dat een Judy Corso en sowieso de identiteit van mensen van het Koninkrijk altijd een identiteit is dat bestaat uit diverse talen. Cultuur voor mij is vertaling. Nou, en het begint sowieso met de vraag: can Michael Jackson be a Judy Corso? En het lijkt eigenlijk een hele rare vraag om te stellen, om deze twee bij elkaar te brengen. En ik denk dat nadenken daarover gaat. Dingen die lijken eigenlijk heel ver van elkaar, om die bij elkaar te brengen. Veel mensen zullen denken, moeten we het niet, terwijl we het niet over politiek hebben, moeten we het niet hebben over, of in ieder geval dat onze discussie een beetje zich laat leiden, omdat in het schaduw zit van een aantal figuren, zoals Wheels, nou, je hebt Cooper, onder de leiding van Gerrit Schotten, dus dan heb je in principe de hele politieke arsenaal of definitie. Nou, ik denk dat je dan deze situatie krijgt, dat de Judy Corso wordt bedacht als iemand die Papiamento moet praten, iemand die eigenlijk staat voor de vooruitgang van Curaçao. Het gaat over diversiteit en sowieso dat hekelige kwestie voor heel veel mensen, dat de Afro-Curaçaose elementen, zoals het worden genoemd, dat die eigenlijk domineren en dat iedereen daarmee eens zou zijn als ze een Judy Corso willen zijn. Dit is ondertekend door de regering. Nou, ik denk dat onze discussie niet hierover zou moeten gaan. A resounding no, zou ik zeggen. En natuurlijk is de vraag, waarom niet? Waarom moet het niet daarover gaan of zich niet laten inkaderen daardoor? Ik denk dat dit de reden is, dat we eigenlijk in slaap vallen. Voor mij is de logica van denken en discussiëren gebaseerd op de kaders dat regeringsleiders ons voorschotelen, sowieso een soort van sleeping pill. It allows you to fall asleep. En het is een speciale soort sleeping pill, want je neemt het, doordat je continu bezig bent met definities dat mensen eigenlijk die in de regering zitten ons voorschotelen, dat wij in een discussie belanden van sleepwalkers. Mensen die eigenlijk slapen en denken dat ze meedoen in het debat. Terwijl ik denk, nadenken is dit. Nadenken is wakker worden. It is, as I would say, pain. Wakker worden en nadenken. Dat is wat ik denk dat we zouden moeten doen. En op het moment dat je je laat leiden door politieke logica's, dan ben je eigenlijk niet bezig met nadenken en ben je eigenlijk niet bezig met de zaak bediscussiëren. Nou, als je niet mee wil gaan in de governmental logic, dan is natuurlijk de vraagstuk, zullen we dan niet dit logic volgen? De cultural logic.
En dan natuurlijk komen deze figuren bij kijken. René Reumer, met zijn definitie van de Judy Corsau, dat eigenlijk de diverse culturele eenheden, de mensen die allemaal naar Curaçao zijn gekomen. Zijn multiculturele versie van Curaçao. Of Rosemarie Allen, die ook een multiculturele versie heeft, maar die zegt, we moeten wel rekening houden met de afro-element. Belang van de afro-element. Nou, Inchi Witteveen, die ook meedoet in dat debat op Curaçao. René Rosalia van de Cassi Cultura. Frank Martinez Arion. Nou, de Culturalist Logic, en je hebt een heleboel andere mensen, want Curaçao heeft een hele grote groep intellectuelen die zich bezighouden hiermee. De Culturalist Logic, zoals ik zie, die framet de zaak op zo'n manier. Die zegt, je hebt wel vrede op Curaçao, maar het is een vrede met heel veel atomic elements, als zodanig. Het gaat barsten. Dus je krijgt Curaçao en de Judy Corsau volgens de culturele logica. Je hebt vrede, maar je hebt ook war. En dat komt door wat men noemt the traces of the past. Het is nog steeds zo dat in Curaçao sommige mensen in posities van macht zitten en andere mensen in mindere posities. Daarom heb je dat strijd, volgens de culturele logica. Dan krijgen we te lezen in al die publicaties en al die presentaties op de media, of in de media, dat de mensen die afstammen van deze mensen, de Tulas, de Karpaters, de mensen die hebben gevochten, gestreden, resistance, dat zij eigenlijk proberen om een weg uit hun onderdrukking te vinden via natuurlijk dit. Drechabokolo, zoals het wordt genoemd. Marrying up in Caribbean literature. En zelfs degenen die niet bezig zijn met kinderen maken, same sex, die doen precies hetzelfde. En dat het eigenlijk verboden was en dat is de manier dat men het probeert. Dus wat je krijgt in al die analyses, terwijl men er niet helemaal eens is met elkaar, maar we horen al deze mensen die, of de gros van de mensen die eigenlijk van deze mensen afstammen, resistance fighters, en die eigenlijk zo eruit zien. Het zou interessant zijn om een onderzoek te doen naar de standbeelden van slavernij, want die standbeelden zijn altijd prachtige mensen, heel sterk, mooie mensen. Dus dat de Judy Corsaunan of African descent, die zo eruit zien, die zien hun eigen op zo'n manier. Vaker is dat de analyse, dat er een vorm van self-hatred bestaat. En dat het ligt aan de culturele intellectuelen om te zeggen, ik ga jou toch vasthouden en ik ga jou lief hebben. Dus de culturalist logic is een logica die werkt met een Judy Corsau en een Curaçao die eigenlijk in brand staat. En die zorgt ervoor dat je zo'n logica krijgt. Als je het leest, wat men schrijft, vaker is het zo dat men het idee moet hebben, mensen van Afro komaf, dat zij een probleem hebben. Dat ze eigenlijk een minderwaardigheidscomplex hebben. Nou, dat soort analyses, die leiden vaker tot dit. De culturalist logic, die ontmoet de politieke logica. En degene die mee heeft gedaan in het schrijven van dat voorstel van wat de Judy Corsau zou moeten zijn, René Rosalia, is iemand die eigenlijk uit dat culturele, dat denkveld komt. En dan krijg je een menging van de culturalist en de governmental logic. En het leidt tot deze criteria, die zijn opgesteld over wat de Judy Corsau zou moeten zijn. Dat is wat je krijgt en natuurlijk daardoor de laatste element. Dat iedereen zou moeten toegeven dat de afro-element in de cultuur het meest belangrijke element is. En in de popular translation, zoals het wordt genoemd, krijg je soms xenofobische uitingen. Corsau nota di Macamba, Corsau ta di nos. Curaçao is niet van de witte Nederlanders, Curaçao is van ons. Dus dit, het mengen van wat ik noem
het culturele en de governmental logic. Hiertegen moet ik zeggen nee. En ik hoop dat na mijn gesprek een aantal van jullie ook nee zullen zeggen ten opzichte van dat mengen van die twee gebiedsvelden. Eigenlijk een resounding no. Nou, mijn idee is van waarom die twee logica's zo makkelijk bij elkaar komen, is omdat ze dezelfde framework raken. En die framework is dat cultuur een ding wordt, een cultuur wordt een mens bijna. Terwijl we praten over mensen. Het zijn mensen die handelen. Cultuur is eigenlijk, wij zijn cultuur en wij doen cultuur. Cultuur doet ons niet. En het moment dat je doet alsof cultuur een ding is die kan handelen, dan ben je eigenlijk verkeerd bezig. En daarom kunnen die twee logica's bij elkaar komen. Daarom kun je horen, zoals ik hoorde en las, Johnny Cake is niet de cultuur van de Judy Corsaal. Het is een cultuur van ergens anders. Dan ben je bezig eigenlijk essenties te creëren. Dus hoe zou je moeten doen als je zegt, niet dat culturele logica mengen met politieke logica? Dan zou ik zeggen dat we teruggaan naar mijn frame. En dat frame vraagt zich af, hoe kunnen we de King of Pop, zoals hij wordt genoemd, en de Judy Corsaal bij elkaar brengen? Kan Michael Jackson een Judy Corsaal zijn? En de vraagstelling, meer abstract, is er plek voor de Michael Jacksons in een wereld waar iedereen bezig is, de gekoloniseerde, ex-gekoloniseerde en de ex-kolonisators, bezig met het culturaliseren van identiteiten? Is er dan plek voor zulke soort figuren in onze wereld? Als we beginnen met Michael, is de vraag, en volgens mij is dit een heel belangrijke ethische vraag, als we het hierover willen hebben. Is er plek voor een man die dit met zijn eigen doet, in de ideale versie van een Judy Corsaal? Dat zouden we allemaal moeten beantwoorden, als we het hebben over de Judy Corsaal. Is dit, de transformatie, wordt het vertaald in dit. Michael's inner self, dat hij eigenlijk niet van zijn eigen hield. En zo zie je dat de culturele logica in heel veel plekken hetzelfde functioneert. Nou, als je dat framing zegt van nou, ik laat die framing voor wat het is en laten we proberen een andere framing te doen van de situatie, dan denk ik dat je dit ziet. Je ziet Michael, je ziet een mens en vaker vergeten we om mensen te zien met vlees en bloed. En dan zie je iemand die eigenlijk bereid was, die de courage had om eigenlijk een moderne mens te zijn. En een moderne mens die probeerde eigenlijk dat essentiedenken, dat natuurlijke denken tegen te gaan, de bestiality. Ik weet als kind zat ik de clip Thriller te kijken. Ik denk dat heel veel mensen de clip Thriller hebben gezien, waarin Michael eigenlijk bezig is en die probeert eigenlijk de Wolfman in zich tegen te houden. Ik denk dat wat hij besefte, is dat bestiality, het denken in essenties, vaker tot dit leidt. Slavernij. Het idee dat wij op een of andere manier natuurlijke rassen zijn. Het heeft geleid in de jaren 40 tot 6 miljoen Joden, 6 miljoen Polen en een heleboel andere mensen van Oekraïne en anderen. In de VS in de jaren 60 zagen we datzelfde denken terugkomen, datzelfde essentiedenken van identiteit. En vandaag de dag moeten we voorzichtig zijn dat dit, hoe belangrijk het ook is in de strijd voor menswaardigheid, niet dit wordt. Mugabe's land reform, waarin er een gigantische strijd is tussen volkeren in Zimbabwe. Dus volgens mij was de struggle van Michael Jackson een strijd tegen de interne demonen en de demonen daarbuiten die probeerden hem te zeggen, jij moet denken in essenties. Mensen moeten denken in essenties. Nou, modern zijn, en
en daar komen we naar Michael's modernity, is eigenlijk denken van a modern person is a person that makes himself. Een moderne persoon, ja, is niet iemand die denkt van ik moet iets gaan herontdekken. Nee, modern zijn betekent I'm gonna make myself a work of art. This modernity is not about discovering iets. It is about making something. It's about creation. Nou, in al deze transformaties dat we hebben gezien, de transformaties van een jongen met een afro tot die daarboven, en de deformatie zou je kunnen zeggen, of self, volgens mij was er een vraag dat hij ons stelde. De vraag luidt zo. If I do not look like perfection, de ideaal dat mensen proberen te zeggen, dit is nou onze ideale identiteit. Am I still welcome? Dat is de essentiële ethische vraag dat we moeten stellen bij identiteitskwesties. Is there a place voor deze mensen in de ideale versies van de Judy Corsaal? Nou, ik denk dat er een plek is daarvoor. En ik ga zo afronden. Ik denk, het gebeurt als de Judy Corsaal zijn eigen of haar eigen ziet als dit. Symbolen van moderniteit. Curaçao is een land die geboren is in de moderniteit. De Judy Corsaal is een moderne mens. Die heeft geen tradities van eeuwenlang, die is nu net geboren. Jong. En daardoor die kan denken, ik ben bezig mijn eigen aan het maken. Curaçao is een eiland dat ik maak. Dan denkt men, ik ben een Judy Crianza en Curaçao is mijn mama die Crianza. We denken niet meer in essentiële termen, maar ik ben een adoptiekind. En een moeder heeft mij geadopteerd en ik heb zorg voor haar gedragen. En zij heeft zorg voor mij gedragen. Nadat we met allerlei boten van overal zijn gekomen. Nou, dan kan de Judy Corsaal zich herkennen in Michael Jackson's moderniteit. Hier hoef ik niet bij stil te staan, want het gaat om het maken van je eigen en niet om het vinden van je eigen. En ik denk dat de Judy Corsaal continu moet strijden tegen die tendensen om te denken van ik moet eigenlijk de inner self, de inner man vinden. En dat ethiek, om te eindigen, van de Judy Corsaal zou zijn eentje waarin je denkt van hoe kunnen we nou economische groei hebben op het eiland met fair redistribution, growth with equity, met verdeling. Hoe kunnen we zorgen dat onderwijs een lifelong achievement wordt, lifelong project. Hoe kunnen we het hebben over de sacrality of every human being, dat je naar mensen kijkt en dat je leert naar mensen kijken als eigenlijk heilige wezens die bezig zijn zich te creëren en dat je respect daarvoor hebt. En hoe kun je zorgen dat je respect hebt voor de wet en dat je een goede politiekorps hebt. Dat volgens mij is de ethiek van de Judy Corsaal. Daar zouden we het over zouden moeten hebben. Nou, is dit toekomst? Is het utopie? Ik denk van niet. Ik geef een voorbeeld. Imagine I see. Nou, Maarten zit daarachter. En daar zit hij. En die heeft samengewerkt met Elton Villarreal om jongeren bij elkaar te brengen, gebaseerd op dit boek, Een enkeltje Schiphol. Ik heb toen de voorwoord voor dit boek geschreven van Carine Versluis. En daar heb ik meegemaakt dat jongeren bezig zijn na te denken over de Judy Corsaal. Positief over de Judy Corsaal te denken. En ze hebben sowieso een bijeenkomst weer. Maar Maarten zal zeer waarschijnlijk in de discussie iets daarover vertellen. Of Elton. So my proposal is dat laten we denken over de Judy Corsaal in deze termen. Laten we het hebben over hoe kunnen we nou zorgen dat als we bezig zijn met de Judy Corsaal, dat het gaat om onderwijs. Dat het gaat om economische groei en dat iedereen mee participeert. Dat het gaat dat we respect hebben voor de individu. Voor de heiligheid van de individu, als de individu zijnde iemand die zich creëert.
En dat we het hebben over hoe kun je dat nou eigenlijk doen. En dat we een gesprek daarover hebben en niet een gesprek over wat is nou onze essentie, maar hoe zorgen we ervoor dat deze dingen worden bereikt. En ik denk dat als we dat kunnen, dan kan Michael Jackson met al zijn transformaties en deformaties ook deel zijn van dat gesprek. Een ethisch gesprek. Dankjewel. Hartelijk dank, Francio. Voer voor heel veel discussie straks. Toen ik zo net naar Francio luisterde, dacht ik bij mezelf inderdaad praten in termen van beter onderwijs en growth en goede verdeling van. Maar wie zou dat moeten doen? Wie zijn degenen die geroepen moeten zijn om over dingen te praten? Met andere woorden, wie zouden die Jukosau moeten zijn? Maar daar komen we zo direct weer op terug, denk ik. De volgende spreker is Lammert de Jong. Eens kijken. Lammert de Jong heeft zijn dokterstitel behaald aan de universiteit, aan de Vrije Universiteit van Amsterdam. Hij heeft zo'n beetje over de hele wereld gewoond. Afrika en ook de Nederlandse Antillen, Curaçao met name. De hele wereld. Afrika, Curaçao. Ik denk dat hij daardoor, door zijn observaties, heel goed in staat zou kunnen zijn om van op afstand te kijken naar het proces dat op dit moment gaande is. De Jukosau. Wie is de Jukosau? Lammert, microfoon, nee, het is voor jou. Goedenavond. Zo'n mooie PowerPoint, of liever gezegd Power Production, als Francia heeft gegeven, daartoe ben ik niet in staat. Maar ik wil het wel graag hebben. Ik wil het wel graag hebben over de identiteit van Judy Curaçao, maar dan via de omweg van de Nederlandse identiteit. Wat over zeggen. Oftewel vragen stellen. Als het ware met een slag om de arm. Met in gedachten prinses Maxima toen zij beweerde dat de Nederlandse identiteit niet zou bestaan. Zij had die niet gevonden. En dat is haar niet in dank afgenomen. En dat moet mij niet gebeuren. Ik stel mij daarom behoedzaam op waar het gaat over de identiteit van Judy Curaçao. Te meer daar geldt, hoe kleiner de natie, des te sterker het streven haar te definiëren, vast te leggen en te beschermen. Dit volgens een uitspraak van Dennis Richardson, voormalig gezaghebber van Sint Maarten en tegenwoordig lid van de Raad van State van het Koninkrijk. Toen hem werd gevraagd een voorziening te treffen in de constitutie van het land Sint Maarten voor de echte Sint Maartenaar. Dat is niet doorgegaan. Ik zou mijn vragen over de Curaçaose identiteit willen plaatsen in het licht van de identiteitskwesties zoals die in Nederland spelen. En dat uiteraard mede op grond van mijn recente boek Being Dutch, More or Less, met daarin een hoofdstuk Dutch in the Caribbean. Voor velen is de Nederlandse identiteit tegenwoordig een heikel vraagstuk. Waar gaat het over? Menigeen spreekt van een identiteitscrisis. Inderdaad, de beleving van de Nederlandse identiteit is ingrijpend aan het veranderen. Wat is er aan de hand? Welke krachten hebben die verandering bewerkstelligd? In de laatste 20 jaar veranderde het Nederlandse zelfbeeld van een ruimdenkende, open en tolerante natie in een land van islamofobie, allochtone jargon en zwarte scholen. Een Nederland dat groepen mensen als anderen wegzet. Deze verandering schets ik aan de hand van de volgende onderwerpen. Het zelfbeeld van Nederland, de echte Nederlander, de Nederlandse identiteit, niet in mijn achtertuin, moslims en allochtonen, de impact van globalisering op Dutch Wonderland en Nederlands-Europees burgerschap. Langs deze omweg kom ik dan aan het eind tot vragen over de identiteit van Curaçao, Judy Curaçao. Het zelfbeeld van Nederland. Ik ben van een generatie die heeft kunnen surfen op de naoorlogse golven
van wat ik noem Dutch Wonderland. Een land dat is gevestigd op tal van zekerheden die een goed leven garanderen, ook voor mensen die het niet op eigen kracht kunnen redden, inclusief vluchtelingen en asielzoekers. Het is een beschaafd land dat mensen veel vrijheid bood en waar nodig bijstand garandeerde. Dutch Wonderland is een land waar weinig te klagen valt, wat niet wil zeggen dat er niet wordt geklaagd. Integendeel. Je kunt het typeren als een land waar mensen veel rechten en persoonlijke vrijheden kennen, met goed onderwijs, zeer goede gezondheidszorg en degelijke pensioenen. De belastingen zijn hoog, het is een beetje druk, maar het openbaar vervoer is uitstekend en veel mensen nemen de fiets. Publieke voorzieningen zijn sowieso erg goed. Volgens allerlei indicatoren behoort het land tot de beste van de wereld. In Dutch Wonderland hebben mensen een nogal hoge dunk van zichzelf. Volgens velen is Nederland een gidsland voor de wereld. In feite is Nederland maar een stip op de wereldkaart, maar het spreekt wel degelijk een woordje mee. Past dit zelfbeeld van Dutch Wonderland nog wel in deze tijd? Is er überhaupt wel sprake van de Nederlandse identiteit? Wat kan ik beter doen dan inhaken op de uitspraak van prinses Máxima en de daarop gevolgde beroering, inclusief de reactie van de toenmalige Nederlandse regering. Ik lees daartoe in het Engels een passage uit het hoofdstuk Shocks to the Lowlands. True Dutch is hard to find. This at least was the experience of Princess Máxima of the Netherlands, married to Willem-Alexander, heir to the Dutch crown. In 2007, she was asked to present the report Identification with the Netherlands. On that occasion, she stated, "The Netherlands identity, the Dutch identity does not exist. I have not found it," which submerged her in the Dutch identity discourse. Princess Máxima's statement was in line with academic identity analysis, almost exactly in identical words. For instance, by Mary Fulbrook, I quote, "There is no such thing as an essential national identity, which in an older vocabulary used to be called national character. National identity does not exist as an essence to be sought for, found and defined. It is a human construct, evident only when sufficient people believe in some common version of collective identity for it to be a social reality, embodied and transmitted through institutions, laws, customs, beliefs and practice. But," I quote again, "the belief in a collective national identity and the desire to define one is in many quarters remarkably strong. The political power of such belief is quite extraordinary." The Netherlands government took part in the identity debate and published a paper in 2008. This paper is striking in its reticence and careful reservation. Any reference to national grandeur or elated patriotism is avoided, as well as imperatives on Dutch culture. The Dutch government states that the Netherlands identity belongs to all Nederlanders. It is they who substantiate in their own way how to be a Dutch citizen, as well as the meaning the Netherlands holds for them. The paper concludes that government neither wants nor can prescribe to people what being Dutch signifies and how they must identify with the Netherlands. The substantive characteristics of Dutch citizenship are limited to respecting the core values of the Netherlands democratic law and order and sharing the Dutch language. Otherwise, people are free to choose how they identify with the Netherlands. So I conclude here, national identity often amounts to singing to the choir, the music to one's heart, feeling good and being sensitive to type, content and temperament. For different people in different times, national identity has different meaning, varying from a substantive character to peripheral sentiments. Dutch identity is a work in progress, under renewal, or in disrepair, depending on one's predisposition. It should not be taken for granted as a character frozen in bygone times. True Dutch does not make sense, which was for many a real shocker, but that does not prevent it from being a sensitive political issue, bypassing the critical question of how the Dutch are going to cope in the evolving order of the world. So, the Netherlands identity is a construction
Wie zijn wij en wie willen we zijn? Daarmee is ook gezegd dat er sprake zal zijn van sterk uiteenlopende bepalingen van deze identiteit. Dat wordt duidelijk geïllustreerd door de uitspraak van de huidige regering. Wij gaan ervoor zorgen dat we dit prachtige land, Nederland, weer teruggeven aan de Nederlanders. En de uitspraken van Wilders op de avond van de verkiezingen van de Provinciale Staten. Wij zullen Limburg teruggeven aan de Limburgers, Friesland aan de Friezen en Nederland aan de Nederlanders. Met andere woorden, volgens hen is Nederland verkaveld in een land van Nederlanders en van andere mensen. Wat in het oog springt bij deze verkaveling is de obsessie met de echte Nederlander. Het verschijnsel van zogeheten zwarte scholen voor kinderen van niet-westerse immigranten en het publiek beschimpen van islamitische en Caribische landgenoten. Moslims moeten terug naar hun eigen land en de Caribische eilanden op eBay verkocht of weggegeven aan Venezuela. In het bijzonder de taal die tegenover moslims wordt gebruikt is spectaculair. There is only one solution. They must go. Ik citeer, dit is een uitspraak van Wilders in Denemarken. En voor de Nederlandse moslims die willen blijven, wordt geloofsafval als integratietraject geadviseerd. Ik chargeer om de scherpte van de omslag duidelijk te maken. Met name vanwege de opmerkelijke situatie dat het huidige Nederlandse kabinet voor zijn voortbestaan afhankelijk is van een partij die dit radicale gedachtegoed luidkeels uitdraagt. Ook Nederland is nu begonnen aan een gespierd nationaal discours. De groepsidentiteit van ons soort mensen, katholiek, protestant, liberaal, socialist, onkerkelijk, gingen verloren in de wervelwind van secularisatie die sinds de jaren 60 van de vorige eeuw door Nederland trok. Er is kennelijk een nieuw, ons soort mensen opgestaan dat zich onderscheidt van mensen met een niet-westerse afkomst en een ander geloof. Onze klassificatie van immigranten is veelbetekenend. We noemen ze allochtonen, dat wil zeggen afkomstig uit een ander land, niet van dit land. Ook al ben je Nederlands staatsburger, je bent en blijft een allochtoon. Dat geldt ook voor je kinderen. In andere landen, bijvoorbeeld in Amerika, worden kinderen van immigranten eerste generatie Amerikanen genoemd. Ons allochtonenconcept heeft zich ontwikkeld tot een negatief onderscheid, wat wordt bekrachtigd door zwarte scholen voor kinderen van niet-westerse oorsprong. Etnische schoolsegregatie is tegenwoordig een kenmerkend fenomeen en overtreft de schoolsegregatie in Amerika. De Nederlandse minister van Onderwijs ziet deze segregatie niet als een probleem. Zij zegt voor kwaliteit te gaan. Niet in mijn achtertuin. Aan het oppervlak is er sprake van een populisme dat belooft de oude orde in ere te herstellen, dat Nederland wil terugveroveren voor de echte Nederlanders en zich daarom ook keert tegen zeggenschap van de Europese Unie. Aan de buitenkant lijkt de Nederlandse onrust geworteld in niet-westerse immigranten en Nederlandse moslims. Hun integratieproject geeft Nederland een gevoel dat zodoende de turbulentie van economische en bestuurlijke globalisering het hoofd kan bieden. De allochtoon en allochstam aan de Noordzee zijn uitdrukking van een Nederlandse mythe dat alles weer goed komt, zoals het vroeger was, wanneer niet-westerse immigranten worden geïntegreerd, of beter nog, ver weg blijven. Daarmee wordt de positie van Dutch Wonderland in begrippen van gisteren bepaald, in plaats van die van morgen. Wie willen we zijn? Een niet in mijn achtertuin idee fix verblinde Nederlander voor de uitdaging van de globalisering. Daar wordt Nederland zelf een achtertuin, of in de woorden van Bolkestein, een dwergstaatje, wanneer het blijft hameren op wie we zijn en wie we waren, in plaats van aan te geven wie we willen zijn in een wereld die steeds sneller verandert. De impact van globalisering. De soevereiniteit van Nederland is nogal betrekkelijk. Hoewel de kwaliteit van veel publieke voorzieningen nu nog wordt bepaald door de nationale Nederlandse overheid. Verwerft de Europese Unie een steeds grotere zeggenschap, ook over sociaal-economisch beleid. Desalniettemin houdt de Nederlandse regering hardnekkig vol dat het in Brussel zijn mannetje staat en geen millimeter soevereiniteit prijsgeeft. Een sterk staaltje van Dutch denial en bovendien misleiding van het publiek. In feite is de identiteit van Dutch Wonderland zelf in vraag. In een postnationale werkelijkheid vereist deze pretentie een tolerante en open state of mind. Nederland wordt overkoepeld door supranationaal bestuur en is vervlochten met globale markten van allerlei soorten.
In feite is het Nederlands bestuur een steeds verder afkalvend plaatselijk bestuur. Nederlandse deelname in overkoepelende bestuurlijke verbanden, denk aan de Europese Unie, is daarom van levensbelang om dit kleine land in de vaardervolkeren mee te laten tellen en mee te laten delen. Daartoe moeten nationale vieren worden gelaten, in plaats van worden opgezet. De betekenis van de Nederlandse parlementaire democratie, en dus ook van het Nederlands burgerschap, moet over de grens worden uitgebouwd. Dutch Wonderland moet leren rekenen met een immer voortgaande globalisering van het Nederlandse erf, in plaats van het nationaal scherp te willen begrenzen. Mede dankzij de Europese Unie is Nederland een zeer welvarende natie. In de economische wereldrangorde hoort het bij de top 20. En dankzij de Europese Unie is er sinds het einde van de Tweede Wereldoorlog vrede geweest in West-Europa. Desalniettemin wordt Europa niet gekoesterd als een waarborg voor Nederlandse welvaart en veiligheid. Nederlandse politici zien de Europese Unie vaak als een buitenlandse bezettingsmacht en dragen dat beeld over op de bevolking. Een grensoverschrijdende autoriteit die de soevereiniteit van Dutch Wonderland beperkt en reguleert. De opkomst van Europese verkiezingen is afgenomen tot minder dan 40%, terwijl de Europese zeggenschap is toegenomen. Voor veel Nederlanders houdt het burgerschap op bij de landsgrenzen, terwijl die in veel opzichten niet meer bestaan. Het Nederlandse nee tegen de Europese grondwet was uitdrukking van een misplaatste Wonderland-pretentie, gesitueerd in de verleden tijd. Naar aanleiding van dit verhaal over de Nederlandse identiteitskwestie zou ik wat vragen willen stellen over de identiteit van Judy Curaçao. De meest voor de hand liggende vraag is natuurlijk, bestaat de identiteit van Judy Curaçao? Zo ja, is er sprake van een dwingende uniformiteit, en wel erkenning van diversiteit en verscheidenheid. Gaat het om een persoonlijke invulling? De tweede vraag is, vereist de landenstatus van Curaçao een nieuwe identiteitspolitiek? Moet Curaçao teruggegeven worden aan Judy Curaçao? Voorts, draait de motor van Judy Curaçao op ideologisch-politieke brandstof? Bijvoorbeeld, heeft de recente bevestiging om deel te blijven van het Koninkrijk met daaraan gekoppeld inlevering van soevereiniteit een sterke opleving van het nationale sentiment bewerkstelligt? In Nederland kennen we inburgeringscursussen. Moet een inburgeringscursus worden gevolgd om zich de beleving van de identiteit van Judy Curaçao eigen te maken? Wat vormt het hart van zo'n cursus? Wie we zijn en wie we waren? Of wie we willen zijn ten opzichte van elkaar en in de wereld die we allen delen? Ten slotte heb ik nog één vraag, nog een tweede vraag. Wat is de kracht geweest die achter de implosie van de Antillen heeft bewerkstelligd dat we nu inderdaad in een volstrekt nieuwe constellatie zitten? De middelpuntvliedende oorzaak. Ik noem er 4 en ik kies er geen. Is het Vox Populi geweest? De stem van het volk? De stem van het eiland? Met andere woorden, was het een identiteitssprong? Of was het een oordeel over slecht bestuur van zowel het koninkrijksbestuur als het bestuur van de landsregering? Met andere woorden, was het een bestuurlijke sprong? Of een ego-sprong van politici, die daarmee groter worden? En daardoor een sprong over de realiteit van hechte intereilandelijke allianties heen. En ten vierde, of een postkoloniale afrekening. De Nederlandse Antillen zijn in Nederland bedacht en in 1954 in de constitutie het statuut ondergebracht. In reactie daarop zou nu de houding kunnen zijn, geef Nederland de verantwoordelijkheid terug voor de armlastige eilanden, Bonaire, Eustatië en Saba. Wij hebben daar niks mee van doen. Ik vraag me af welke van deze krachten hebben uiteindelijk tot de implosie van de Antillen geleid. Ten slotte, dat is een laatste vraag die ik ook heb gesteld in het hoofdstuk Dutch in the Caribbean. Is de keuze voor blijvende koninkrijksbanden een uitdrukking van sterk Caribisch burgerschap, waartegen het Nederlandse anti-Europa-sentiment nogal zuinig afsteekt? Of juist niet? Ik wil het hierbij laten. Ik hoop dat ik u niet verveeld heb met mijn omweg langs de Nederlandse identiteit om wat vragen te kunnen stellen over de
Curaçaose identiteit, de identiteit van Judy Curaçao. De bedoeling is geweest dat ik daarmee wat informatie heb willen aanreiken om deze discussie die hier vanavond gevoerd wordt mee te helpen, dragen door ervaringen zoals we dat in Nederland nu achter de rug hebben en nog volop inzitten. Dank u wel. Dank u, Lammert. Overigens, voordat we vandaag begonnen, heb ik Roos Leerdam, bureau, eventjes via de microfoon naar voren gevraagd. En ik deed dat in het papiamento. En die man kwam naar me toe. De voortaal is toch Nederlands, hè? Nou, blijkelijk wordt papiamento en Ruben Seferina met elkaar op de een of andere manier vereenzelvigd. Ik zal in ieder geval zeggen, het is onderdeel van mijn identiteit dat ik papiamento praat. En ik hoop dat ik papiamento zal blijven praten. Dat is misschien één element. Zijn er andere elementen wat mijn identiteit vormt? Het feit dat ik op tijd wil beginnen. Is dat een Curaçao's Antilliaans identiteit? Ik weet het niet. Het feit dat ik geen cabrito eet. Sorry, maar ik eet geen cabrito. Ben ik daardoor minder in Curaçao? Ik weet het niet. Nou, ik wil de heren vragen om plaats te nemen achter de tafel. Ik denk, deze is voor mij. Ik denk dat iedereen zo zijn eigen identiteitskwesties heeft. En wij zullen proberen die zo'n beetje eruit te komen. Ik hoop dat het lukt. Waarschijnlijk niet. Maar we doen ons best. Francio, zo direct kwam ik naar de zaal. Francio heeft zo net gezegd dat als we praten in termen van Judy Curaçao, als we het hebben over de identiteit, dan moeten we niet zozeer gaan kijken naar wat de politici van ons willen of hoe de politie ons zien, maar dat wij meer moeten gaan praten in andere termen, in beter onderwijs. Maar bijvoorbeeld. Maar de vraag blijft wel, Francio, voor wie is dan dat beter onderwijs bestemd? Voor een van de groepen voor wie het bestemd is, sowieso, zijn voor mensen die het op sociaal-economisch vlak het minder hebben, maar het is ook voor de mensen die het op sociaal-economisch vlak het beter hebben. Ik denk dat onderwijs leert je om na te denken over je situatie en om na te denken over anderen. Maar het zijn toch wel Judy Curaçao waar het voor bestemd is, toch? Het zijn voor de Judy Crianças die eigenlijk bezig zijn op dat eiland zich vorm te geven. Ja. En toch ben ik aanhanger van een van de benaderingen van identiteit, namelijk dat identiteit nodig is om de groep te kunnen definiëren, om van daaruit dus, eenmaal dat je de groep hebt gedefinieerd, dat je van daaruit dus dingen kunt doen om de situatie van de groep te verbeteren, dus eigenlijk politiek bezig te zijn. En dat zie je niet, begrijp ik dus. Ik wil dat namelijk ook in deze discussie zich mengt. Zoals ik identiteit zie, is identiteit, het zijn identiteiten, dus pluraal, het zijn posities. Posities die je inneemt, die je eigen maakt om te kunnen handelen. Identiteit ben je niet. Identiteit is een positie die je inneemt en dan handel je. En daarom kunnen mensen diverse posities innemen om te kunnen handelen. Dus mijn vraag is altijd, wat wil je bewerkstelligen? Wat wil je creëren? Niet wat voor soort mens ben je,
maar eigenlijk wie ben je op dit moment? En als we heel goed kijken naar Curaçao en naar heel veel van die eilanden, en tegenwoordig ook in Rotterdam en in Notting Hill en noem het maar op. De carnaval, ik weet als kleine kind op Aruba, werd er altijd gevraagd, Takim Bota. En dat werd bedoeld, wie ben je vandaag? Dan kan ik met je handelen. Zo zie ik identiteit. Land. Europa maakt, Nederland maakt iets soortgelijks mee, begrijp ik uit je woorden. Dus men zou dus, in Nederland heb je ook de roep naar de echte Nederlander en dat we eigenlijk terug in de tijd moeten naar de jaren, weet ik veel, waarin de Geuzen en die andere helden het goed hebben gedaan. Ja, de roep om de echte Nederlander. De roep, ja. De roep om de echte Nederlander en het Nederland teruggeven aan de Nederlander, dat duidt inderdaad op een soort van terugkijken, zoals we waren, dat het allemaal goed was. Ik heb een heel mooi verhaal daar zo gehoord. De dokter kwam nog op huisbezoek en we kenden iedereen nog. Wat is het belang van dat terugkijken wanneer je op hetzelfde moment in een wereld woont die ontzettend veranderd is? Wat heb je aan die wetenschap zoals het toen was om nu te opereren in een wereld die elke dag verandert? Dat houdt zich in geen verhouding tot wat het 50 jaar was. Ik wil nog even ingaan ook op de groep. Jij zei net, de groep is toch zo belangrijk, maar is het ook zo dat in elke natie heb je talloze groepen? En wat moet die groepen nu samenbinden? Een soort van realiteit van wie we op dit moment zijn, of wie we vroeger waren? Of is het niet veel uitdagender om die groepen samen te laten binden door een ideaal wat Fransjo eigenlijk geschetst heeft? Daar zou het over moeten gaan. Dat willen we zijn. Dat is onze identiteit. Ja, op Curaçao, enkele maanden geleden, ontstond er een discussie omdat een minister, hij was toen zelfs gedeputeerde, Rado, die heeft gezegd de negroïde elementen van de cultuur, die moeten meer aandacht krijgen. En een andere politicus heeft gezegd van de zwarten moeten nu aan de macht komen. Verschillende groepen binnen de samenleving die tegen elkaar als het ware strijd leveren, de theorie van Fransje eigenlijk, en hopelijk dat daaruit dan iets beters komt. Zie je dat ook zo? Ik zou veel liever zien dat de taak en het doel gesteld wordt wat er moet gebeuren. En als ik dan aan Curaçao denk, dan zou ik zeggen, bekommer je om de onderklasse. Sinds 54, sinds 69, tot heden en dagen is er een zware, sterke onderklasse op Curaçao. Dat lijkt mij een veel betere ingang dan te zeggen, ja, nu moeten de zwarten aan de macht. Of nu moeten de witte een stapje terug doen. Maar die onderklasse blijkt schijnbaar zwart te zijn. Ja, maar dan helpt wel een beetje geschiedenis. Sinds 69 is toch de meerderheid van het Curaçaose bestuur in zwarte handen. Dat is blijkt toch kennelijk niet zo belangrijk te zijn. Het is veel belangrijker om een gezamenlijke doelstelling te formuleren dan in termen van ras, wit of zwart te denken. Fransjo, heb je mening? Ik zou het op dit moment veel prettiger vinden met al deze mensen hier, dat we gezamenlijk een gesprek hierover hebben. Ik denk dat een samenleving zoals ik het meestal definieer, is een gesprek. It's a conversation and a dialogue. Een conversation omdat we eigenlijk in ieder geval elkaar moeten zien als gelijken. En een dialogue omdat we van mening verschillen. Dus ik zou graag opleiden dat we het openstellen
voor de mensen die hier zijn gekomen. En dan kunnen we gezamenlijk met elkaar praten over wat willen we nou eigenlijk bereiken. Ja. Alleen, het onderwerp is niet het gesprek, het onderwerp is de identiteit van de Curaçao. Hoe ziet die eruit? Nou heeft de Curaçaose overheid, die heeft een eigen definitie ontwikkeld van wat Curaçao is. Jij hebt dat naar voren gebracht in je inleiding. Ik heb het vertaald een beetje. Deze definitie. Oh, er is een stukje, dat zie ik. Deze definitie werd beschreven in 2001. Toen was Curaçao nog geen land, eilandgebied Curaçao. En het was een belangrijk deel van de cultuurnota van toen. Inderdaad, geschreven door, daar heb ik begrepen, René Rosalia, die toen de tijd directeur was van Casa di Cultura. En hij zegt, de Curaçao is degene die in of buiten Curaçao woont. Dus wij kunnen ook Curaçao zijn. Is eigenlijk. Bateria waar. De Curaçao is dus degene die in of buiten Curaçao woont en die aan de volgende criteria voldoet. Hij praat en verstaat Papiamento. De Curaçao praat en verstaat Papiamento. De Curaçao is bereid te werken aan de vooruitgang van Curaçao. Fransjo. De Curaçao verklaart alom Curaçao te zijn en accepteert de cultuur en de geschiedenis zonder schaamte. De Curaçao accepteert dat Curaçao multicultureel is en dat er sprake is van culturele diversiteit op Curaçao. De Curaçao beschouwt de eigen etnische culturele elementen als deel van de grotere Curaçaose cultuur. En de Curaçao accepteert dat de Afro-Curaçaose elementen overheersen in de Curaçaose cultuur. Nou, dit is een definitie van 2001 en deze definitie is eigenlijk aangehaald in de eerste zin van de regeerakkoord van de huidige coalitie. Nou, wat denken jullie erover? Zet dit tegenover datgene wat we gehoord hebben van Lammert en zet dit tegenover naast datgene wat we hebben gehoord van Fransjo. Aan u het woord. Graag je naam alsjeblieft en probeer het niet zo lang te houden, want we hebben al 2 inleidingen gehad. En... Dit is kort hoor. Mijn naam is Dianta Rodriguez Pereira. Zoals u het hoort, mijn achternaam zegt het al. Ik ben geboren op Curaçao. Ik heb daar gewoond totdat ik moest vertrekken om te gaan studeren. Mijn vader is Portugees. Die woont op Curaçao sinds zijn 5e leeftijd en beschouwt zichzelf ook als een Curaçaoenaar. Ten tweede wil ik heel erg erop wijzen dat cultuur en identiteit 2 verschillende dingen zijn. Dat die 2 dingen ook niet door elkaar worden gehaald vanavond, want het kan heel veel verwarring scheppen en heel veel onnodige discussie. En als laatst, we zouden het toch niet hebben over wat de politiek denkt over onze identiteit. We zouden het toch zelf nu gaan creëren. Dank je wel. Ja, en wat denk jij over jouw identiteit? Want het is aan de logische vraag. Oké, en dus we weten intussen, op basis van datgene wat zij naar voren bracht, dat de Curaçao is een Portugese. Daar is de microfoon. Daar wil ik nog wel wat over zeggen. Ik ben op Curaçao geboren. Sorry, ik ben op Curaçao geboren. Ik heb er 18 jaar gewoond. Ik woon 40 jaar in Nederland. En als iemand tegen mij zegt dat ik geen Judy Curaçao ben, dan denk ik, ja, dan weet je niet waar je het over hebt. En met name in relatie met mensen die anders zijn dan dat ik zelf was, heb ik geleerd wat het inhoudt om Judy Curaçao te zijn. En toen ik op Curaçao, nou, dat ik in ieder geval heel erg collectivistisch ingesteld ben. Steeds het belang van de groep zoek. En dat valt mij op dat dat een tegenstelling is met het leven tussen Nederlanders die toch heel erg individualistisch ingesteld zijn. Dat is 1. Maar ja, dat uit zich dan op verschillende manieren. En dat vind ik eigenlijk wel mijn core zijn. Het wezen van mijn zijn. Oké, laat ik het hierbij laten. Dus,
de Curaçao begrijp ik is Portugees en is collectivistisch en... Ik hoop niet dat je mij gaat samenvatten zo direct. Ik zei, ik hoop niet dat je mij gaat samenvatten zo direct. Maar heel in het kort, ik heb veel meer gevoel met de verklaring zoals het daar staat, dan de conclusies van de heer François over Curaçao. Laten we zeggen, want met jouw conclusies heb ik het idee dat ik ga dwalen. Dan heb ik geen identiteit. Ik heb niks. Ik heb alleen maar goed onderwijs, goed dit, goed dat. Ik bedoel, dat geldt voor alle landen, de wereld, voor iedereen, alle gemeenschappen. Maar hierbij heb ik een gevoel bij. Dat is mijn commentaar. Oké, bedankt. Richard Knel. Ik weet niet of ik het precies aansluit hoor, maar een klein advies zou zijn om die term Curaçao te begraven. Omdat, ja, Curaçao geeft toch een aantal nationalistische connotaties. Hè? Bloed- en bodemtheorie doet mij een beetje denken aan de term Curaçao. Ik ben zelf op Curaçao geboren, een Surinaamse vader en een Curaçaose moeder. Maar dat heeft geleid bij aankomst hier, wat men toen in de jaren 70 identiteitscrisis noemde. Je zag spoken, je hoorde spoken en je zag van alles dat er nu was. Mijn vraag eigenlijk is van, waar leidt deze discussie naartoe? In de zin van, zijn er geen andere prioriteiten? Vooral zoals wij als gemeenschap hier in Nederland, en als ik hoor van u een belangstelling voor de volksklasse. De volksklasse, zoals u dat heeft zo mooi hebt verwoord, is namelijk van, we moeten zelf denken. Op Curaçao word je gestraft als je denkt. Als je jezelf vragen stelt. Hoe wilt u daar verandering in doen? Onderwijs, prima. Maar niet die gevangenis waar kinderen naartoe gaan op dit moment op Curaçao. Een onderwijs die kritisch leert denken en kritisch leert handelen. Want het onderwijs die ik in ieder geval genoten heb op Curaçao, we horen dat tegenwoordig, dat deze kerels met jurken aan kleine kinderen zaten. Hè? Dus, ik bedoel, wat voor soort onderwijs hebt u voor ogen? Oké, en wie heeft die vraag gesteld, Richard? Richard? Wie heeft die vraag gesteld? Zeg maar. Wie heeft die vraag gesteld? Jongeman. Mijn naam is Elton van Mediaal. Ik liep er net weg toen jij wat zei en ik was het absoluut met je eens. We zouden het niet hebben over politiek. Maar ik ging zitten en ik lees verklaard alom Judy Curaçao te zijn en accepteer zonder schaamte cultuur en geschiedenis. Vraag aan de heer Rosalie eigenlijk, die is nu niet. Maar waarom hebben ze de naam van Peter Stuyvesant dan veranderd naar iets anders? Want Peter Stuyvesant is ook onze geschiedenis. En helaas, dan zou ik moeten zeggen, als ik het zonder schaamte accepteer, ja, en zij doen dat, dan ben ik ook geen Judy Curaçao dan. Heel raar, hè? Dan ben je geen Judy Curaçao zijn? Nee, ik wil het wel zijn, maar als dat het is en zij veranderen het zelf, wat moet ik dan kiezen? Oké, dat is alles. Duidelijk. Robert Hoost. Ik word in twijfel gebracht, want ik ben zelf geboren in Suriname. Als baby naar Curaçao gegaan en mijn leven lang op Curaçao gewoond. Nu woon ik in Nederland. Wat ben ik volgens de tafel? Komen we daarop terug? Noite, mijn naam is Senica Raus. Een vraag. Ik heb zelf gemengde ouders. Mijn moeder komt uit Aruba. Mijn vader is de jongste zoon van een familie van 11 kinderen. En hij is toevallig op Curaçao geboren. Dus hij zegt, no llama Engels met de Curaçao. Hoeveel mensen hier zijn Curaçao? Even handen omhoog. Hoeveel mensen hier zijn geboren op Curaçao? Laten we daarmee beginnen. Oké, van de mensen die nu hun handen omhoog hebben, hè? Die geboren zijn op Curaçao. Wie van jullie hebben
een moeder en een vader die allebei ook geboren zijn op Curaçao. Handen omhoog. Vader en moeder. Oké, daar gaan al een paar handen omlaag. En zijn de grootouders ook op Curaçao geboren? Allemaal? Oké. Mijn kinderen, ik ben met een Curaçaoenaar getrouwd. Onze kinderen zijn in Amsterdam geboren. Ik heb een kleintje van 1,5 en eentje van 6. Wij voeden ze tweetalig op. Ze kunnen nu inmiddels 3 talen. Zijn mijn kinderen Yukoso? Ze kunnen Papiamento praten. Ze zijn trots op de cultuur van hun ouders. Maar ze groeien op in Amsterdam. Maar ik heb toch een vraag voor jou. Waarom die vraag van vinger opsteken en dan beide ouders op Curaçao geboren? Nou, ik zie Yukoso. Mijn definitie van Yukoso is, je bent daar geboren. En de ouders ook? Beide ouders ook? Ja. Nou, niet beide ouders, maar op het moment dat je daar geboren bent, dan ben je automatisch Yukoso. Als je daar niet geboren bent, is het allemaal de manier waarop jouw identiteit gevormd is, dat je jezelf Yukoso noemt. Dus Yukoso bestaat in verschillende gradaties. Jongeman, de naam. Goedenavond, ik ben Jefferson Martina. Ik ga het heel makkelijk maken. Jullie Curaçao is gewoon wat je voelt. Als je Curaçao voelt, dan ben je Curaçao. Goedenavond, mijn naam is Rinjo. Ik denk allereerst dat ik merk dat we geen eenduidige definiëring, of we kunnen geen overeenstemming bereiken over wat nou de definitie is van identiteit. We hebben verschillende dingen gehoord. Francio heeft een hele andere definitie, die heb ik vandaag voor het eerst gehoord. Ik dank je voor dit inzicht. Ik denk dat identiteit, we hebben meerdere identiteiten. Je hebt een culturele identiteit, een sociale identiteit, een etnische identiteit, een spirituele identiteit. En die allemaal zichzelf op een andere manier kenmerken. Als ik naar mezelf kijk, etnisch gezien, beschouw ik mezelf Afrikaans. Dus dat is mijn etnische identiteit, mijn Afrikaans zijn. Mijn culturele identiteit, ik ben geboren in Nederland. Mijn moeder komt van Curaçao. Dus met beide culturen ben ik opgevoed. Dus wat dat betreft ben ik dus Curaçao's en Nederlands. Zo hebben mensen denk ik verschillende identiteiten. En daarnaast denk ik trouwens dat ik vind dit wel oké. Omdat je hebt eigenlijk met deze criteria heb je de keuze om Yuri Curaçao te worden. Je kan ervoor kiezen. Je kan Papiamento leren. Je kan het leren praten. Als je wilt werken aan de vooruitgang van Curaçao, als je dat wilt, dan kan dat. Als je dat niet wilt, is een keuze. Hoe heet jouw Wincho? Jullie mogen reageren. Rinjo. Oké, kijk dit eraan, Sandinemi. Raymond Labat. Heren, good point. Een Curaçaoenaar is iedereen die zijn hart daar heeft, ongeacht waar je geboren bent. Zodra je in staat bent en bereid bent mee te werken aan de economische ontwikkelingen van een land, dan ben jij in dat geval Curaçao. Er worden per dag in Amerika 300 Amerikanen ingezworen. Ongeacht hun geboorteplaats, op dat moment worden ze Americans. In de speech die ze meekrijgen van de rechter, wanneer zij de eed afleggen, is never let go of your culture and your language, because that is the strength of this nation. Amerika is opgebouwd uit verschillende culturen, verschillende talen. Hoe willen wij op Curaçao gaan werken aan een economische ontwikkeling, gaan groeien binnen 20 jaar naar een bevolking van minimum 350.000 mensen, als wij bepaalde segregatie gaan toepassen? Moeten deze mensen moeten ze daar komen en meedragen of meewerken aan de economische ontwikkeling van het land? Maar je wordt er niet beschouwd als een van ze. Wat moet ik doen?
Ik heb Chinees bloed, ik heb Afrikaans bloed, ik heb Libanees bloed, ik heb Nederlands bloed. Ben ik geen Judi Curaçao? Niet een Judi Curaçao niet daar. Dat wil ik bij later verlopen. Dank je. Goedenavond, mijn naam is Sheila Cruz. Ik heb het al vaker aangegeven. Ik ben op Curaçao geboren, maar ik ben in Zeeland opgegroeid. Dus met 3 jaar. Ik verhuis terug naar Curaçao. Ik denk, ik ben Curaçao. Ik word geaccepteerd. Nee, zwarte makamba, want je spreekt te goed Nederlands. Dus kom je terug in Nederland. Toen heb ik gewoon besloten om mezelf als wereldburger te zien. Ik heb een Iraanse verloofde. Ik verrijk mezelf met andere culturen om mezelf te verbeteren als mens. Dus ik ben een wereldburger en ik ben gewoon een mens. That's it. Toch een vraag. Je wordt niet als Curaçao gezien omdat je te goed Nederlands praat? Dat was het. En praat je ook Papiamento? Malu. Oké. Kun je met papje zien? Oké. Nou, een stortvloed. Ik ben benieuwd naar jullie reactie. Wie eerst? Ja, een enorm aantal reacties waarvan sommigen zeggen, ja, je hebt zoveel identiteiten. Hè? Je bent in Nederland, dan ben je Nederlander, ben je weer op Curaçao, dan ben je Curaçao. Ik zal het voorbeeld noemen van een vriendin van mij. Surinaamse vader, Arubaanse moeder, in Nederland geboren. Het hele allochtone circuit en zwarte scholen doorgelopen. Studeert nu in New York. Wanneer iemand haar daar vraagt, wie ben je? Tot haar schrik, de eerste keer zei ze, I'm Dutch. Dat had ze nog nooit gezegd. Altijd kwam er een verhaal bij, I'm van de Caribbean, mijn vader is van Suriname. Maar in het buitenland, in Amerika, was het plotseling Dutch. En ik denk dat dat voor een heleboel identiteit gaat, dat het afhankelijk is van de context waar je bent. Je hoeft niet exclusief Judi Curaçao te zijn of exclusief Nederlander. Ik zelf ben Fries, maar noem mij dat eigenlijk alleen maar in Friesland. Wanneer ik buiten Europa ben, dan ben ik Europeaan. En dan hoop ik dat de mensen nog een beetje weten waar Nederland en Amsterdam ligt. Dat is in de regel niet het geval. Dat hangt helemaal van de context af. En daarnaast zou ik willen zeggen, afgezien van de identiteit die aan plaats is gebonden, heb je toch ontzettend veel andere identiteiten. Als man, als vrouw, als je leeftijd, hoe je in het veld zit, wat je werk betreft. Waarom wordt dit er zo uitgelicht als een doorslaggevend kenmerk van jou? Daar concurreren een heleboel andere identiteiten met deze. Ja, dat is de eerste reactie die ik zou willen geven. Fransjo? Nou, ik vond wat Raymond Labat net zei hartstikke belangrijk. Heel goed, hij heeft in ieder geval veel van de woorden uit mijn mond gehaald. Ik denk dat als ik naar heel veel van de mensen heb geluisterd, Rientje ook, dan zeg ik, je bestaan komt voor een of andere essentie dat je probeert te dragen. Dus je bent een mens die zich verkiest in te zetten voor Curaçao. Dan zeg je op dat moment, omdat ik me verkies in te zetten voor Curaçao, ben ik een Judi Curaçao. Ik ben een mens die zich verkiest om in te zetten voor Afrika. Nou, dan voel ik me Afrikaan op dat moment. Ik denk dat het beter is om op die manier naar die zaken te kijken. Het moment dat je dingen extrapoleert, zoals collectivistisch versus individualistisch. Ik denk dat er genoeg plekken in Nederland zijn waar de mensen extreem collectivistisch zijn. Laatst zat ik veldwerk te lopen, of denken dat ze collectivistisch zijn. Zat ik te lopen in Amsterdam, zuiden. Daar zie je dat mensen het idee hebben van wij zijn toch wel wat collectivistischer dan die Hollanders daarboven. Dus ik denk dat die onderscheid maken werkt op bepaalde momenten, maar als je heel goed kijkt, dan vind je altijd diverse tendensen overal ter wereld.
Wij praten vandaag over de identiteit van de Curaçao. Ja? En die vraagstuk over onderwijs, ik denk dat het heel belangrijk is. En daarom zou ik zeggen dat als je zou kijken naar instituties in een samenleving en je denkt in termen van liberale of sociaal-democratische samenlevingen, dan zeg je dat je altijd een maatschappelijk middenveld hebt, bestaande uit diverse clubs, associaties, etc. Ik denk dat zij een rol hebben. Ik kijk naar jouw project, Tata Kutapapi Kutaatje. Dat is een onderwijsproject voor mij. Kerken. Ik heb gemerkt op de eilanden dat je heel veel kerken hebt waar men elke zaterdag bezig is een stukje van de Bijbel te pakken. En dan kan iedereen zich relateren en het interpreteren zoals zij willen. Daar moeten we uitbouwen. Je hebt political society, je hebt diverse politieke clubs. Men is bezig daarin. En dan heb je ook nog eens een keer bepaalde mensen in de regeringen. Dus als je het zo bekijkt, dan heeft iedereen en elke institutie een rol daarin. Wij praten... Ja, oké. In jouw definitie van net zeg je van... en ieder die zich inzet voor de ontwikkeling van Curaçao is een Curaçao. Als ik dan hier 40 jaar woon en ben op Curaçao geboren... ik zet me niet in voor de ontwikkeling van Curaçao... maar ik werk gewoon hier, ik doe mijn dingen gewoon hier... niks te maken met Curaçao. Ben ik dan geen Curaçao meer? Nee, gewoon... Daar heb ik het niet over. Nee, dus nou, wat je net zei. Dus je zei daarnet van ieder die zich inzet voor de ontwikkeling van Curaçao is Curaçao. Ik zei een mens die verkiest om zich in te zetten voor bijvoorbeeld Curaçao, bijvoorbeeld tijdens een gesprek. Net als nu, ja. Dan mag je het zijn. Dan mag je het zijn. Waarnemend gevolmachtigde minister. Ja, Benootje. Ik vind het een hele interessante discussie. Wat ik mis in de discussie is de context waarbinnen deze hele discussie eigenlijk is ontstaan. Ja? Ik denk dat eigenlijk heeft iedereen een beetje gelijk met betrekking tot de discussie. Wat ik heel goed vond was dat identiteit, of je afvragen wat je identiteit is in feite, en daarna handelen, positie nemen, positionering. Hè. Volgens mij speelt dat in deze discussie ook een rol. Waarom? Wanneer komt de behoefte van positionering op? In een bepaald, wanneer komt de behoefte bijvoorbeeld in Nederland om zich te positionering versus, ik noem maar Europa bijvoorbeeld. Wanneer komt de behoefte op om zich op Curaçao te positioneren? Ja? En te positioneren, in feite is het een afzetten tegen. Ja? Waarom doet men dat? Ja? Dat doet men, ja? Er zijn verschillende redenen om dat te doen, maar binnen welke context kwam deze discussie op? Is de behoefte ontstaan om zich op Curaçao op een gegeven moment te gaan positioneren en deze discussie inderdaad te beginnen. Curaçao's identiteit, ja? Wat er staat, ik heb eigenlijk niemand gehoord dat zegt van hé, dat klopt niet. Ja? Ik heb niemand horen zeggen dat klopt niet. Voor mij, ja, waren er mensen die zeiden dat klopt niet? Wat zeg je? Dan ben ik benieuwd. Maar als er mensen zijn die zeggen dat dit niet klopt, dan wil ik dat graag horen. En waarom niet? Maar gaat u verder, meneer. In ieder geval, ik ben het volledig... Gaat u verder eerst. Nee. Nee, wacht even. Nee. Hij maakt eerst een... Ik ben het volledig eens met de jongeman die net zei van... In feite is het een discussie waar wij ons allemaal in kunnen vinden. Dat is wat meneer zei. Ja? Er zijn elementen in, inderdaad, waarvan je zegt van... Ja, kijk, niemand praat over... Ja, Curaçao, dan moet je ergens geboren zijn. Dat staat nergens. Curaçao, dan moet je zwart zijn. Dat staat nergens. Ja, dat bedoel ik. Ja? Curaçao betekent dus in feite dat je multicultureel bent. Curaçao betekent dat je multiculturaliteit accepteert en respecteert. Dat staat er. Ja? Wat kan daar op tegen zijn? Maar in ieder geval, ja precies. Ik bedoel, maar
Er zijn mensen die zich zo willen positioneren en er zijn mensen die zich duidelijk niet zo willen positioneren. En dat is afhankelijk van de context waarbinnen deze discussie zich voordeed. Er zijn mensen die gewoon deze discussie niet aan willen gaan. Ja? Voor een bepaalde reden. En er zijn mensen die zich die deze discussie wel aan willen gaan. Ik denk dat de context waarbinnen deze discussie is ontstaan, is de emancipatorische strijd van de Curaçaose bevolking. Ja? Om zichzelf, zeg maar, zichzelf te zijn, om zelf te zich te nemen, om zijn toekomst te kunnen bepalen. En binnen die context is de discussie ontstaan van wie is Judy Corso. En volgens mij kunnen veel mensen, er zijn mensen die inderdaad ook hier geboren uit Curaçaose ouders zeggen, ja, ik ben Amélie Corso. Dat kan, ja. Maar dat wil ik zeggen. We moeten ook over de context praten waarbinnen deze discussie is ontstaan. Ja? Dank je. Ik sta er in ieder geval helemaal. Ja. En nou komen de mensen die zeggen van, ja, doe maar Alex. Ja, doe maar. Nou, Doe maar Alex. Ik kreeg het woord, dus ik ga maar eventjes Doe maar Alex. in het vuur. Mijn naam is Alexandra Jansen. Ik vond de vraagstelling interessant om te kijken wat de context is van deze discussie. Ik krijg zelf het idee, deze definitie is oud, dus de latere is veel scherper dan dit. Dus zeg maar je zei deze was uit 2002? 2001, maar het is overgenomen door de huidige coalitie. Oh, ik dacht dat hij namelijk iets veranderd was de vorige, maar de laatste, maar dat weet ik niet zeker. Oké. Nou goed, dit is dan de definitie. Maar ik had het idee dat het een politieke context heeft, inderdaad. Wat de plaatsvervangende gevolmachtigde minister net noemde. We gaan een toekomst bouwen, een nieuwe toekomst voor Curaçao. Dus we willen kijken van wie hoort daarbij. Dat is blijkbaar de vraag. Want we willen het voor de Curaçaoenaar. En de Curaçaoenaar is dan de Judy Corso. Maar dat heeft dus te maken van, wij willen dat. En zij dus niet, of zelfs al anderen mogen er niet bij. Dat heeft iets te maken met uitsluiting en insluiting. En dat in- en uitsluitingsmechanisme, daar hebben we het eigenlijk over met iedereen. Papiamento spreken, ik spreek het niet. Ik voel me niet 100% Judy Corso, ik heb er wel veel mee te maken. En dat is misschien die taal. Voor de rest denk ik, alles oké. Maar ik ken hier ook iemand, een journaliste, die ontzettend met Curaçao, en die volgens mij zich wel Judy Corso voelt, maar het Papiamento niet geheel beheerst. Ook al is haar vader op Curaçao geboren, heeft ze Papiamentalige opvoeding gehad. Dus ik denk, ga je naar de toekomst? Ik ben echt blij met de presentatie van Francio, omdat ik het ontzettend interessant vind om te kijken van, past een Michael Jackson, past een nieuwkomer in de toekomst van de Judy Corso? Kunnen we ook met nieuwkomers, of ze nou geboren zijn, waar dan ook, van welke economische laag waar dan ook, aan die economische ontwikkeling en aan die verdeling, wat volgens mij dat verdelingsmechanisme heel graag ter discussie stellen. Afronding? Bedankt. Ja. Bedankt, dat is duidelijk. Geen uitsluiting. Ik denk nee, geen uitsluiting, we moeten insluiten. Mevrouw. Dag, ik ben Hilka Capricorne. En ja, ik heb zelf ook wel geworsteld met de vraag van ja, wat is de Judy Corso in mij? Nou, misschien ook wel een reden waarom ik ooit psychologie ben gaan studeren, ook cultuurpsychologie. En ja, voor mij is de Judy Corso in mij wat ik deel met Cheyenne, dat gevoel van die zwarte Makamba te zijn. Hoe mijn moeder zich voelt, het melkmuisje uit Amsterdam op Curaçao. Zij heeft geworsteld met wie ben je als Nederlander op Curaçao. Mijn vader die de kunstacademie op Curaçao heeft opgericht. Mijn banden met hun, dat is voor mij Curaçao, maar ook de geur van Soppy Mondongo, van je prikken aan een zeeegel. Dat is mijn gevoel van Curaçao. En dat is een puur individuele geschiedenis wat ik heb met Tanja. Die achtergrond, die banden, dat is het voor mij. De geur, dat wil ik graag meenemen. Dat is echt ik vind die cultureel sociologische benadering vind ik erg interessant, erg nuttig. Maar wat jij aangeeft van geef jezelf vorm, je eigen identiteit. Dat vind ik echt getuigen van lef als je dat durft. En elkaar daarin te vinden. Oké, dank u. Mevrouw.
moeten zo'n beetje komen tot een afronding. Ik weet niet of Passie aan... Oké. Mijn naam is Adelina Jones. Ten aanzien van de vraagstelling van zo net of het wel klopt wat daar staat. Ik denk dat die vragen die die jonge dame heeft gesteld allemaal gewoonweg duidelijk aangeeft dat het niet klopt. We zijn allemaal van ergens gekomen en op het land terechtgekomen. Maar als ik zal kijken naar wat is mijn Judith Corso, ik heb 2 ouders die niet op Curaçao zijn geboren. Ze zijn in de Engelse gebieden geboren, eentje op St. Kitts, de andere op Nevis. De vraag of ik Judith Corso ben, die vraag hoef ik niet te stellen. Mijn ouders, het enige wat ze deden was de samenleving waarin ze zitten, blijkbaar vanuit hun christelijke opvoeding, zorgen dat je een bijdrage, een toegevoegde waarde hebt voor je samenleving. Maar sluit die definitie jou uit? Nou, praat en verstaat papiamento. Nou, om dat eerlijk te zeggen, wij spraken thuis Engels, tot de dag van vandaag altijd met mijn ouders. Buiten op straat hebben we papiamento geleerd en op school Nederlands. Dus zodoende heb ik me dan in die samenleving leren staande houden. En mijn ouders hebben nooit tegen ons gezegd, je praat geen papiamento in dit huis. Dus het hangt ook van af hoe je in je omgeving wordt ondersteund daarin. En één ding wil ik wel nog meegeven is, ik vind het heel interessant dat de overheid die wil een identiteitsdefinitie geven. Dat zou wel moeten, omdat je zoekt naar een vorm om mensen eigenlijk te binden. Maar ik denk als je zegt zonder schaamte en je cultuur en geschiedenis accepteren, dan denk ik dat het eerste dat wel heel belangrijk is, dat ze moeten zorgen dat ze binnen het onderwijs die cultuur en die geschiedenis ook helder overdragen aan hun mensen op dat eiland. Want heel veel mensen hebben die kennis niet. Dus dan kunnen ze ook geen zonder schaamte die accepteren. Je kwam terug bij Fransje zo'n beetje? Ja, zeer zeker. Oké, wij moeten zo'n beetje tot een afronding komen. 2 mensen willen iets zeggen, 3 mensen dan? Oké, 4. Even voor de duidelijkheid over de definitie net en waarom ik de vragen stelde. De definitie zie ik gewoon puur als een idealisme. Het is een bepaalde ideaal, misschien zelfs een wens, zoals de dame zei, om mensen te binden. Maar het is dus niet een toetsing. Je kunt het niet gaan toetsen wie wel of wie niet daaraan voldoet. Met alle respect dat je dat wel aan ons vraagt, maar je kunt het niet toetsen. Wat ik wel interessant vind om erover later te discussiëren is, jammer dat het commentaar van Lambert even een beetje wegzakte. Van de dame die in het buitenland, in Amerika zei ineens, I'm Dutch. Want ik heb precies hetzelfde gemaakt toen ik dus in Engeland woonde. Van, hoe moet ik nou Curaçao in het Engels zeggen? En ik heb wel eens de poging gedaan om te zeggen Curaçao, maar niemand wist Curaçao. Maar dat had ik 15 jaar geleden ook al meegemaakt toen ik als tiener naar Amerika ging. Dat ik niet kon uitleggen, Dutch wisten ze wel. Ze denken dat het dan Duitsland is, heel vaak ook. Maar Aruba, dat kenden ze wel. Oké, nou, duidelijk. Tijd begint een probleem te worden, dus wil je het alsjeblieft kort houden? Tuurlijk. Mijn naam is Jonathan Samson. Ik ben een Judith Corso. Waarom? Omdat mijn hart daar ligt. Als wij regels gaan stellen, definities wie een Judith Corso is, dan trappen wij op elkaars gevoel. En zoals ik net zei, het draait om gevoel. Je voelt je een Judith Corso. Als wij regels gaan stellen, dan zijn we elkaar aan het discrimineren. En dat moeten wij niet doen met Kutusi Corso. Oké. Goedenavond. Mijn naam is Jori. Interessante discussie, mooie dingen die jullie allemaal zeggen. Ik wil iets heel simpel zeggen. Curaçao is een heel interessant eiland, denk ik, omdat onze oorspronkelijke bewoners zijn allemaal weggevaagd. En alle andere mensen die er zijn gekomen zijn nieuwkomers. Kwamen overal vandaan, ik ben nog niet klaar hoor, sorry. Zijn overal vandaan gekomen en zijn daarna ook aan allerlei andere plekken gegaan. Waardoor we dus hier allemaal zijn met allerlei mensen. Die zich op de een of andere manier allemaal betrokken voelen. Of ze nou wit zijn, Libanees, Portugees, weet ik wat waar ze allemaal vandaan komen. Dus in plaats van de discussie te voeren van
wie is de Judy Curaçao, lijkt het me handig om ons af te vragen, als we toch allemaal zo betrokken zijn, wat we kunnen doen voor de Judy Curaçao in de toekomst. Rafa Rosario. Sí, mi nombre es Rafa. Een aantal dingen. Ik heb niet gezegd dat dat niet klopt wat daar staat, maar ik vind dat het niet nodig is. Het is net ook al gezegd, ik ben helemaal eens met die mevrouw, volgens mij Alex, die gaf aan dat je door het definiëren van identiteit je automatisch anderen uitsluit. En dat kan nooit de bedoeling zijn, denk ik, ook niet van deze discussie. Dus het klopt wellicht, maar het hoeft niet. Verder zou ik toch ook nog wel een stukje van wat prinses Maxima gezegd heeft nog willen aantippen. Want zij heeft gezegd, die identiteit, die Nederlandse identiteit bestaat niet. Ik heb het niet kunnen vinden. Het is veel belangrijker om elkaar te leren begrijpen, omdat je een belang deelt. Niet richten op zichtbare verschillen, maar op een gezamenlijk doel. Als wij ons dat voor ogen houden, als je nou Judy bent, geboren op Curaçao of niet, dan denk ik dat wij in ieder geval de goede richting op gaan. Oké, dank u. Roberta. Ja, ik heet toevallig ook Rosario. Toevallig? Nee, ik had een vraag aan meneer Senior. Ik weet niet of hij er nog is. Maar meneer Senior had erover dat de meesten van ons eens waren met wat allemaal er staat. In grote lijnen ben ik het wel mee eens, maar alleen over het stuk van de geschiedenis. De meneer hier had het ook over. Ik heb ook op Stuyvesant gezeten en het is ook meer dan 40 jaar geleden. Maar ik had geen problemen met Stuyvesant. En nou ja, nu is de hele discussie ontstaan. Heeft men de naam van Stuyvesant veranderd? Volgens mij, want ik ben pas op Curaçao geweest en ik had ook een paar leerlingen gesproken, zonder echt te overleggen met alle leerlingen. En dan vraag ik me dus af, waarom is dat gebeurd als dus nu staat dus dat wij toch zonder schaamte onze geschiedenis moeten accepteren? Dat is ook een deel van onze geschiedenis. Dat vind ik wel dat het belangrijk is om te Alleen gaan we die discussie nu niet voeren, dus dat maak je straks met voeren. De allerlaatste persoon, allerlaatste. Nou, na iedereen te horen praten en hun mening. Wat is de naam? Oh, Sarelli Emanuelson. Na iedereen te horen praten, wat ik wou uiten is, ik vind het jammer. Ik vind het jammer net nu, op het moment dat we onafhankelijk beginnen te worden, uiteindelijk, dat mensen nu specifiek willen gaan definiëren. Terwijl de Curaçao die ik ken, was gewoon in een klas waar een Chinees, naast het Chinees zijn, ook Judy Curaçao beschouwd wordt. Een Colombiaanse ook een Judy Curaçao is. En waar we nu mensen gaan uitsluiten en waardoor het nu niet nodig is. Waardoor ik dan zelf afvraag, wil ik dan deel zijn van een community die andere mensen dan zo specifiek moet uitsluiten. Dat is er nu helemaal niet nodig. En dat vind ik heel jammer. Het is de vraag het is de vraag of de definitie mensen uitsluit. Ik weet niet, waarschijnlijk wilt u dat zeggen. De opmerking is, deze definitie sluit niemand uit. Mensen, wij zouden eindigen om half 10. En toen zeiden we zullen waarschijnlijk door moeten gaan tot 9:15. Het is intussen 9:10. Ik wil de heren achter de tafel een laatste woord gunnen. Nou, ik vond dit een waardevolle discussie. En dan nog eens een keer weer terug te komen op onderwijs. Ik denk dat het heel belangrijk is dat het zo is gestrest. Dat is iets dat volgens mij over het hele Caribisch gebied, dat men het belangrijk vindt. Ik denk dat er mensen zijn die vandaag niet hebben gesproken, maar die wel eigenlijk daarover verder in gesprek zouden moeten treden. Jaap Zwart, die daar zit, die eigenlijk heel lang directeur is geweest van de Peter Stuyvesant. Ik denk dat het belangrijk is dat hij ook meedoet in deze discussie over onderwijs. Juan Carlos, die daarachter zit als opkomende antropoloog, belangrijke antropoloog, geboren op Curaçao. Elton Villarreal die zich inzet en Adelina Jones die zich inzet in relatie tot de cross-border relations.
Als laatste denk ik heb iets gehoord. 2 of 3 dagen geleden zat ik met Jaap wijn te drinken. Dat was gezellig. En toen zei hij, weet je wat Fransjo, voor mij is een Judy Corsaal een lichaam op zoek naar een hart. En ik denk dat we daarmee kunnen eindigen, want ik denk dat heel mooi is. En ik zou wel denken dat we vanuit dat optiek verder hierover zouden moeten bediscussiëren. Misschien bij de volgende bijeenkomst en gedeeltelijk bij de Imagine IC bijeenkomst. Bedankt, Fransjo. Lammert. Ik vond het een zeer verrassende discussie. Zeker het laatste half uur, 3 kwartier. Een heleboel interpretaties die naar voren kwamen wat je onder Judy Corsaal zou kunnen verstaan. Het zit in mijn hart, ik zet me in, het doet er niet toe waar mijn ouders geboren zijn. Vooral geen regels stellen over wat het moet zijn. Zorg ervoor dat je mensen niet gaat uitsluiten wanneer je aan wilt geven wat Judy Corsaal is. En ik vind dat het publiek zelf heeft aangegeven dat het een hele ruime soort is, Judy Corsaal. En om dat dan in een formele definitie samen te vatten, denk ik dat je een heleboel ruimte afsluit voor persoonlijke invulling. En in die zin vond ik, niet van deze regering, Rutte, maar van de vorige regering, die inderdaad zei, ja, is een persoonlijke invulling hoe je je met Nederland wilt identificeren. En er is een baseline, en dat is de democratische rechtsstaat en de taal, maar voor de rest ben je vrij om je te associëren hoe je wilt. En daar vind ik het in de inburgering in Nederland onderweg. We verwachten van de mensen die Nederlander moeten worden van alles, aan participatie, betrokkenheid en dit en dat. Terwijl er natuurlijk ook een heleboel Nederlanders zijn die calculerend zijn, achteruit zitten, nergens aan meedoen, over de grens van een pensioen genieten. Dus in die zin vind ik dat je met je omschrijvingen en definities erg voorzichtig moet zijn om te zeggen, nou ja, dat is geen unieke stel en dat wel, en dat is geen Nederlander en die wel. En ik vind dat de discussie, ja, dat naar voren heeft gebracht. Bedankt, Lammert. Toen wij bezig waren met de voorbereiding van deze avond, toen was er ergens een vrees dat dit zou ontpoppen in hysterisch en emotioneel gedoe over uitsluiting en insluiting en blank tegen zwart en noem maar op. We hebben van alles bedacht. Maar dat bleek niet waar te zijn. Dat bleek niet waar te zijn. En inderdaad hebben een heleboel mensen gezegd van Judy Corsaal is datgene wat je voelt. Judy Corsaal is datgene wat in je hart zit. In je hart zit. Daar ben ik helemaal mee eens. Alleen, in mijn mening blijft het een politiek organisatorisch gegeven. En of ik gelijk heb, dat mogen jullie straks bij de borrel met elkaar en als je wilt met mij en met de andere sprekers, mogen jullie dat bespreken. Het blijft een politiek organisatorisch gegeven. Ik wil het hierbij laten en ik wil vragen aan Suena Francisco om de zaak te sluiten. Dankjewel, Ruben. Een lichaam op zoek naar zijn of haar hart. Vind ik een mooie. Ik heb met veel emoties van binnen deze discussie te luisteren. Het blijft een delicate question. Je ziet hoe het speelt. Het feit is dat wij allemaal import zijn, hoe je het wendt of keert van het eiland. Ikzelf, mijn voorouders, African descendants, tot slaafgemaakte Afrikanen, Europeanen, ik heb Joods bloed, ik ben een cocktail. Ik woon hier sinds mijn 5e in Nederland, ik ben Curaçao geboren. Als ze me hier vragen waar kom je vandaan, ik kom van Curaçao. Ik heb in Amerika gewoond en ik heb nog nooit gezegd I'm Dutch. Ik zei altijd I was born in Curaçao and I live in the Netherlands. That's it. Ik werd naar een ambassadeur van Curaçao, ik ging ze leren over Curaçao.
Iedereen kende Aruba, niemand kende Curaçao, daar zorgde ik voor. Waarom voel ik me jullie Curaçao? Omdat ik me verbonden voel met het eiland. Of ik hier nou 1 jaar, 2 jaar of 100 jaar woon, ik blijf met jullie Curaçao. Dat is mijn interpretatie, daar kunnen mensen over een andere mening over hebben. Maar dat is voor mij gewoon hoe ik me voel en wat ik me voel en hoe ik me identificeer. Dankjewel voor deze avond aan alle sprekers, aan Ruben als moderator. Waar zit je, Ruben? Waar ben je? Daarachter. Goed gedaan, goed gedaan. Interessante interpretaties en perspectieven door zowel Lammert als Fransjo, dankjewel daarvoor. Laten we beginnen met het netwerken, met het borrelen, met het drinken. En ik wil jullie allemaal natuurlijk nog even wijzen op onze volgende bijeenkomst in mei. Komt allen. En als je het leuk vond, als je het interessant vindt, je bent nog geen lid, word lid. Voor €60 per jaar kun je allerlei leuke bijeenkomsten bijwonen. Dank jullie wel. E televidente na nossa chega na parte final de debate interessantíssimo. Hopi pergunta, nossa compreender, hopi ainda puntra. Quem da o Curaçao, se bonança na Curaçao, ou se bonança outro caminho, pero a mim te querer, mas nem meu ponto de vista personal, me te vai dizer aqui também, no momento que bota estima o lugar, caminho bota viva e bota cooperar, trabalhando para o bem-estar do povo, significa que bota Curaçao. Essa é minha opinião personal. Nós estamos aqui com, maneira aqui pensa, infeliz noite trove, como é o debate vai? Bom, amanhã vai interessante. Por certo, me espera que o tem muito bastante emocionalidade, pero esse é nosso sode. No último momento, numa hora com a papel e definição de Curaçao que o governo está usando, porque teoria para ter certa coisa lenta. Pero remarcável está que o novo programa não questiona é que bota papel como de papimento. Não questiona é que vamos dizer que a maioria elementos de cultura de Curaçao está elemento na afro-curaçolense. Não questiona assim. Numa só tende a vista assim que a definição está excluindo. Bom, personalmente me tem que esse não é o caso, para sombra não vista nada que o mês está preto, para botar o Curaçao, ou o mês está branco, ou visa. Uma pergunta, se estrangeiro vem viva e tem, por exemplo, 15 anos viva na Curaçao e tem passaporte holandês automaticamente no momento aí, é considerado como Curaçao ou é queda toch estrangeiro? Bom, me quer dizer, 15 anos a pessoa não está papiamento, ele está comendo papiamento. Me quer dizer, 15 anos e tem suficiente respeito para a cultura de lugar caminho da Bíblia e respeito bem na que da Bíblia caminho da Bíblia. Que me se gomi, não tem problema. E se é mesmo aí que da Curaçao irá. Então, yunan de pessoa, por exemplo, família macamba vai Curaçao, então não é yun na Curaçao, e eu te consideras ta Curaçao ou é também a maneira que na Holanda que se botem mama e tata antiano, boyu te queda considerar como antiano, aunque ela não se acriba não. Bom, nossa mira é diferente é na sala, que está dentro da situação que você disse. Em caso de maior de não, tá se chama cama, maior tá Suriname, ou dois maior tá Suriname, ou o que seja, que é pessoa que está considerada como Curaçao. E não tem problema para bisa com não nota Curaçao. Até não tá em lugar, até não tá papel idioma, até não que me tá Curaçao não dá. Dus bottom line, Curaçao, aqui dentro, ora você sentir na boa coração. Me quer sem dúvida, pero me quer com respeito sim, para correr com me bem Holanda, então me não quer sem idioma, me quer sem holandês. Para para me tomar cama tá rende, então me não tem respeito para mim assim que para não que do viver aqui nanang, então não me vira me não pode integrar de país bisa assim que comita macamba, epa, me toma cama. Danke pela entrevista, televidente não assim aqui também, não se chega na parte final, nós estamos lá com nós praia também, e outro morador já hoje noite que a intermedia tremendo que a botar. Bom mês, agora que no momento a boca na casa, quem bota considerável mês, bota considerável mês Judy Curaçao, ou bota considerável mês afro-caribense, maneira não tem a hopi number, quem a bota? Essa é a pergunta que nós temos para a televidente. Nós estamos para o anúncio comercial e diz nós estamos back. E televidente não, aqui nós temos o senhor Lammert conosco também, e nós estamos para um com ela e a noite de informação aqui abai. Senhor Lammert, goedenavond. Goedenavond. En hoe vond u de avond vanavond? Het was een buitengewoon interessante avond. Van tevoren
had ik me een beetje zorgen gemaakt. Wat moet ik nou als Europese Nederlander gaan zeggen over Judy Curaçao en hoe gaat dat lopen? Met alles wat ik zeg, komt dat wel in de goede aarde terecht. Uit de discussie is gebleken dat Judy Curaçao door mensen op een heel verschillende manier wordt geïnterpreteerd. Het is absoluut geen dwingende definitie, althans volgens deze discussie, die mensen uitsluit en alleen maar betrekking heeft op een bepaalde categorie mensen. Een van de discussianten die zei, ja, het zit in je hart. En dan maakt het niet uit of je in Nederland bent, of je in Londen bent, of op Curaçao bent. Dus de definitie zoals die aanvankelijk naar voren kwam, leek wel uitsluitend te zijn. Maar in de discussie bleek dat de mensen allemaal een persoonlijke invulling daaraan gaven. Dat vond ik heel interessant en het was een buitengewoon heftig topic. Want je zag mensen in de rij staan om te discussiëren. Er moest echt met geweld afgeklopt worden om een eind aan de avond te maken. Het was dus midden in het hart van Judy Curaçao, deze discussie. Ja. Maar wat vond u, als ik moet vragen, wie is voor u een Judy Curaçao? Iemand die zei van, het doet er niet toe. Mijn ouders zijn niet op Curaçao geboren. Ik heb op verschillende eilanden gewoond. En op elk eiland, met mijn man, die is ook niet op het eiland geboren, hebben we ons ingezet voor dat eiland. En ook op Curaçao, toen we daar waren, hebben we ons ingezet voor dat eiland. Dus het doet er niet toe welke achtergrond de mensen hebben, waar ze vandaan komen of wie ze zijn. Maar ze hebben zich ingezet en dat, zei ze, maakt mij tot Judy Curaçao. En dat vind ik ook. Dat kan in feite iedereen zijn. Ja. Oké, dank u wel voor het interview en een prettige avond verder. Graag gedaan, erg leuk. Ja. Y televidente nang asina também nossa entrevista ao Sr. Lambert, tremendo contexto que ela deu nós também, uma noite tremendo, uma noite sublime. E nós também o também se nós por hanha também é outro moderador também seguro que estava de aí também uma noite passina duna sua interpretação com a noite aqui abai com a experimentar a noite aqui me te quer seguro e por mira atrás numa noite tremendo como é a noite. Maar een nootje hopiebong. Het was een hele leuke avond. We hebben goed gesproken. Je ziet eigenlijk dat mensen van Curaçao komaf, die zijn bezig zich te uiten en die zijn bezig op een positieve manier vorm te geven aan Curaçao. Abo, se me pop trabo. Quem está Judy Curaçao segundo Abo? Segundo me, Judy Curaçao is een persona que te bisa. Ik ga me inzetten voor onderwijs. Para enseñanza, para tour Judy Curaçao, onderwijs als levenlange project. Segundo, ta gente que te bisa, nos tinko trabaja para desarrollo, economische ontwikkeling met verdeling, dus de welvaartvraagstuk. Tercero, ta gente que te respecta individuo. Dus tegen geweld, badness gone out of style, zoals ze zeggen in Jamaica. En als vierde, het is iemand die respect heeft voor de wet en die eigenlijk graag wil leven in een rechtsstaat. Dat voor mij is een Judy Curaçao. Oké, nós há a pergunta também de nós ainda de público que aponta nós que o verschil que estava tendo entre o debate aqui na Holanda e o debate que estava tendo na Curaçao. Secondo me, het debat in Holanda begint met een vraagstuk en die zegt: de mens is een kwetsbare wezen. Laten we situaties creëren, of in ieder geval dingen creëren, zodat we kunnen zorgen voor de kwetsbare mens. Dat is het beginpunt van de discussie hier in Nederland. Het lijkt op Curaçao een discussie te zijn van wie gaan we in- en uitsluiten. Kinang na Holanda, de discussie die Judy Curaçao, hoe kunnen we zorgen dat mensen een menswaardige leven leiden. Dat is het. Oké, dankie pa, boa noite e passa feliz noite. Nossa seguitopa. Sì, sicuramente. Dankie Nos TV. Dankie Tico. Ciao.
Ok, televidente, assim aqui também nós participamos inteira a noite, uma noite tremendo, uma noite de informação e maneira mais bisabo, me telagabo que pergunta, quem paabo te Youth Show? Bota considerado Youth Show? Essa te pergunta que nós temos para a noite e maneira nós bisa acaba, nós também quem mais nós também há, para nós podemos entrevistar e público também aqui com nanga pensa, com nanga a noite, para nós podemos quem te Youth Show segundo abo televidente. E televidente nang nos back, aqui na nós tem Gino Jacobs junto com nós também. Me também lá que mes introduzir isso mesmo. Gino, feliz noite, baba. Feliz noite. Meu nome é Gino Jacobs e me é presidente da organização Kifa e nós também está presente aqui a noite na debate sumamente interessante aqui na Amsterdam. Gino, uma pergunta. Kiko abo te chama Youth Show? Quem pa abo te Youth Show? Sim, lo qual inderdaad com nosso papel tocante a noite. Me quer que foi no momento que botamos que contribuir no desenvolvimento econômico do país de uma forma positiva, ou desenvolvimento em geral positivo para o país e estima corso, betin corso, demo coração, ongeacht de lugar caminha bota bini ou o maior nata bini, botin é direito de chamar um de corso. Com abo aia com a noite abai. Ela vai sumamente, lo qual me gusta de a noite tá com turhene tá bota envolver de uma maneira não somente racional, pero também emocional, que não quer echt atender o qual não quer bisa, e me quer assim, não botar um stop na noite, a noite, nós lá sigue até gesto sor, porque aceita música também que é amor que nós temos para nos isla Corsou e que aceita o qual nós quer advocar eigenlijk a noite aqui na Amsterdam. E uma pergunta fora de interesse junto aqui, que boa organização está para eigenlijk, para nós oyentes não conhecem isso aqui? Sim, nós lança a plataforma Kifa, e Kifa é a plataforma que representa toda a Curaçao young professionals na biba para fora de Corsou, pois não na Holanda só, pero na tour caminho rond o mundo, é decir, América, Colômbia, São Domingo, de onde não está, e uma plataforma online que nós temos, www.kifacuraçao.com, e não toda a Curaçao young professionals não podem junto, então a organização aqui está representando o terreno social, econômico e político. Okay. Gino, um prazer também, me quer lá que nós chega aqui. E Gino, me quer avisar também que você conta também com nós de nós TV para qualquer coisa que você esteja, nós estamos na boa ordem, para assim, na boa humana também, na boa organização. Esse é o hope bom para atender, até aqui nós temos uma reação positiva só eigenlijk de comunidade curaçolenho e tudo que contribui na questão que o Kiva Corsou alanta com ele. E esse é bom também, porque ao fim nós não queremos competir com ninguém, eigenlijk nós queremos sinergia e o qual nós queremos botar toda a organização junto, para nós trabalhar junto, porque ao fim do dia tem coisa que nós queremos e esse é o melhor Corsou. Ok, Gino, danke para a boa entrevista e nós seguimos topa. Bom, mas passe uma boa noite e mais danke para o tempo aqui. Okay. Bom. Televidente, assim que nós conversar com Gino também, bom mês atende. Tu rende tem uma opinião pensando quem te Youth Show, tu rende a duna na opinião também e me te quer ta uma noite tremendo, caminha nós por a mira, escuta com o pueblo ta mira, com o pueblo ta pensa, inquietude en o pueblo su coração, passar quem te Youth Show e quem não. Maneira uma bisa acaba minha opinião personal, tá uma opinião que te bisa com Youth Show, tá uma persona que te estima o país e que trapa a comunidade do país. Me te quer me te vai puntra também, me que vai puntra estrangeira também, que te pensa para o que te trata Corsou, quem te Youth Show e nós vai acessar aqui para nós com ele não te sentir também para o país Corsou. Nós também cheque na outro ângulo. Me quer sempre tá bom para que tenha dois ângulos e me quer puntrando uma pessoa estrangeira, uma pessoa que não está Youth Show, que não anança na Corsou e não está viva na Corsou também, que para sua opinião. Nós também chama colega também de nós TV aqui também. Nós temos Maybel também, Maybel Estrella junto com nós. Maybel, feliz noite para ti. Feliz noche, buenas tardes amigos televidentes de Nos TV. Y bueno, aquí nos encontramos en el debate hoy de Curazao. Increíble. Mira, una pregunta. Yo quiero saber, para ti, como extranjero, una persona que no nació en Curazao, que no ha vivido en Curazao, ¿qué es para ti es ser curazaleño? ¿Qué vistas tienes tú después de oír este debate? Bueno, en vista de todo lo que he escuchado, pienso que curazaleño lo llevas en el corazón. ¿De dónde vienes? ¿Dónde naciste? ¿Cuáles son tus raíces? De ahí es donde tú eres. Entonces,
para ti ser curacaleño o ser de cualquier parte que tú eres, es aquí, comienza en el corazón. Sí, pienso que sí. Las raíces de todo lo que tus padres te han inculcado a ti, ahí es donde vienen tus raíces. Naturalmente, ¿de dónde vienes? Ok, gracias por la entrevista y nos vemos. Bueno, gracias y besitos a todos, bendiciones en sus casitas y no se pierdan este programa que está buenísimo. Chao. Ok, televidente, nós alagabo escuta também a opinião de nosso colega também, Mabel Estrella, e nós também seguimos mais de opinião também. Nós temos uma dama também junto conosco aqui. Feliz noite, Babo. Danke, igualmente, também para nós televidentes, né? Nós por atender também que o Baduna ponto muito importante, Baduna boa origem também de uma boa maneira bem que sei, né? Você considera bom mesmo o curso? A mim te considera mim completamente um curso. Pero tá fácil para bisa botar nhabo que tinha reina bisa no bonota o curso oferecer, não? A mim personalmente tô hobby seguro den hecho comitão e o de curso. Esse awardo do nana me dor de mi maior, né? E naturalmente de dor de barrio e omgeving e escola e assim me possível mais de comita de curso de comita sentir me esse. Pero me te quero mais importante agora aqui para staat erbij stil dat ik hoop en ik toch nothing echt gevoel liberdade. Então, die kon eigenlijk, então we keren algo maneira sabe que dat gewoon ideal, dat was gewoon great. Com a banha noite vai. Mas ela vai magnífico, me dá o seguinte, bia mais gente tem cubini, tá importante para nos laga nos boss wordo escuchar, que conosco como pueblo eigenlijk, hasta nós aqui na Holanda, tá importante para laga sa, que conosco pensa, no, de tipo de coisa aqui passou, nós também tá ajuda corso, tá? Seguro. Ok, danke pela entrevista, danke pela boa tijd. E nós esperamos para nós topar outro caminho, tem outro debate na clube, nós como Manelo também tem mais debate rond Holanda, de tópico aqui. A mim lo tem seguro, não me espera algum de nós televidentes não também lo tem. Ok, danke. O televidente não assim nós podemos entrevistar outros sim, de mim também mais para compreender que que tá viva dentro da comunidade de Corsau, que que tá viva dentro do pueblo de Corsau, que que não tá pensa e para nós possa quem tá de Corsau, bota considerável mesmo de Corsau. Bota viva para Corsau, bota estima Corsau. Antes sei te pergunta como que é sido a noite e nós estamos bezig aqui nós estamos mirando mais dentro nang também, que está acercando-nos assim aqui, para nós por aí uma entrevista com nang também. Lá nós chega aqui, nós moderador nanda buscando assim aqui também para tur de pessoa nang que vindo nang opinião a noite, den é tremendo debate que nós estamos tendo. Ok, mira aqui. Nós temos mais. Nós temos cabalheiro aqui também. Cabalheiro, feliz noite. Boa noite. Você considera bom mesmo o curso? Eu considero mesmo o curso, sim. Mas não, se nós não. Pero, mas vai curso com duas lunas. E mas vive na curso até com 75. 75 mas vai Suriname back. Dus, mas passa a escola Suriname. Mas tu costa, não passa costa na escola na costa, caso tu costa mas na costa, pues, me considerar mesmo o costa. Awo, kiko pa abo significa ta o costa. Para mim significa como o costa, me dá idioma, me conhecer história, me conhecer cultura e me dá pensa den como curaçolenho também. Para visar a realidade, hobby bia nanda quer que o costa me tá e não o Suriname. E hoop bia como de vez em quando está assim na transmissão para rádio, nada quer que me tá papel mais melhor pavimento com yuko sol mês, pues. Se me puntrava assim aqui, no momento que me não pavimento bom, pero me tá viva na Corsau, me tá cooperar para o desenvolvimento de Corsau, pero me não por papel idioma bom, por tá, mas viva na Holanda ou viva em outro país, me porta yuko sol apesar de metal gebrek. Seguro. Vou portar o curso. Falho de idioma, papimento, que bisa que nota o curso. Se vai nascer na curso, de primeiro bota nascer na curso e bota papel, nota papel idioma, pero bota compreender cultura e bota sentir hobby para curso e bota ajuda ajuda a desenvolver o país. Para mim tá o curso bota. Se me compreender bom, latino viva na curso. Eta considerado um curso? Para mim é um curso. Você dá trucos para ajudar o curso, crescer. Para mim é um curso. Ok, danke pela entrevista. Televidente, assim aqui também nós entrevista uma pessoa, mas nós temos também um conosco aqui. Com o nome da trova, é organizadora de a noite aqui. Feliz noite, Pablo. Feliz noite. E, no primeiro lugar, me quero felicitar para a tremenda noite, uma noite tremenda, uma informação e com a experimentar a noite aqui.
é noite está interessante, mas experiência tique emocional também passou. Estava tópico delicado, então tem diferentes opiniões que está judi corsal, of quem está boa então judi corsal, of quem não está boa então judi corsal. Então, para mim, toeres dan kunnen zien dat mensen judi corsal, of dan tem verbondenheid com a isla, não tá judi corsal. Pero bom, você tem minha opinião, então tem diferente opinião. Mas é great que nós podemos dar plataforma, que nós podemos expressar na mesa, podemos escutar outro, então com respeito, debater, discutir, tocante tópico. Uma pergunta, lo também tem mais de noite na que portar em outro estado na que no lado também já assim mais de pueblo por ser conhecido com inter é dilema aqui que nós estamos vivendo com a pessoa. Hope tá viva com ele, pero não tem caminho para não por expressar na mesa. Ak Antonia's netwerk, lota willing para botar mais a noite nang assim aqui, em outra cidade nang, se nós hanya soort van samenwerking, no? Nós podemos iniciativa, met een initiatief op great, então está seguro algo que nós podemos ter, por waar mais deep into it. Danke e me te querer nós seguro de nós TV lo apoiamos dengue aqui também que mande conta com nós de nós TV para sina qualquer coisa toma contato e nós tem para cobrir tu evento. Mas danke. Ok, televidente, assim nós a entrevistar também a organizadora. Para que nós temos mais de jovens andando aqui, nós temos mais de nós jovens, nós temos jovem mais aqui. Feliz noite. Danke, para você. Como experimentar a noite aqui? A mim te quero que a noite mesmo, para ser franco, cubo, me não posso com conclusão feita. Pero o que me sabe assim, que nós pensa, tocando de quem tem judi corsal, nós para e pensa, nós discutir, tocando de sei. Eu te quero tu rende a noite na minha casa bedroom e não pensa, quem me tá, me tem judi corsal? Se me puntravo, bota judi corsal? Me tem judi corsal. Kiko te pone, que bota bisa, bota judi corsal. Mirando tudo o que nós miramos noite. Sim, não me pergunta. A mim te quero, eigenlijk, ora vou chegar corsal, no momento que vou bater avião, que vou sentir o olor de corsal. Vou mira boa ainda na me buscar no aeroporto, então agora vou dentro da minha casa, vou dar corda back com balanta e com uma crescente na corsal. E reconhecimento aí, tá assim o corsal. Portanto, ende que chega para na corsal com turista, tá chega e deve ser ainda dá, tem coisa que me vai criar portrait não, deve folder não. Deve ser sim, tem coisa que verdade, mas paga pe. A mim deve ser o mesmo paga pe coi. Balanta com ele. Sim, balanta com ele. Então, tem coisa que não tem preço. Vou ter mensagem para nós televidentes na casa para não conscientizar igual quem me está em realidade. Me te quero tu rende me se possa, me se po, em todo caso pensa, riba na identidade e pensa que não está. Me quero se me publica mensagem e não está escutando e mirando no momento aqui. Para pessoa que botar, para pôr de tá é de mais minho, a botar querer que botar. Danke, me querer seguro bom ponto ela traz adiante por batar a pessoa que botar e mais mio que vou portar também seguro. E televidente na nós tem senhor Pem senhor junto com nós, me lá que mês introduzir su mês, explicar quem está e que está assim para a comunidade aqui. Senhor Pem senhor, feliz noite. Boa noite, televidente não. Bom, me está ministro plenipotenciário suplente aqui na Holanda, para Corsau. Ok. Sim. Como é a noite aqui? Amanhã é discussão interessante, yeah? Anche com mais bem diferente, bom, tá tocante de identidade de Corsau, quem tem Corsau, yeah? Mas está tem hopi be ponto na bem dilante com nota bota al caso nel sentido que a bem com definição de Corsau. Pero toch kun denje nota timpone por exemplo ku bom mister nanse na Corsau of no pero toch ta bing dilante ku ya si mi non nanse na Corsau ermente io Corsau cammina den definition e nota bota butar kemen di outro mata pensei ma punto na dado momento ku mi no attende nu hene bisa ku na nota di accordo ku definition di Judi Corsau ku ting den programma di governação ya a você me tenho puntra senhor quem te Judi Corsau mi tenho nanse na Corsau para mi tenho Corsau? A mim para me contestar quem tem Corsau, em teoria me bisabo me tá usa com definição que estava a imponer riba riba pantalla.
Ja, na primeiro lugar, tem que saber que você bota biba na Corsau, nota biba na Corsau, ja, que men se nota relevante ku bananse na China, of na Saint Martin, of na Unda guta, ja. Pero bom, bota papiamento, bota aceitar que nós somos uma comunidade multicultural, bota respeitar isso aí também, bota aceitar a boa história, ja, e bota disposto para lá aqui envolver mesmo para adelanto de Corsau, ja, tá netamente definição que estava poner dentro do programa de governação. Isso aí não, a mim tá parando também, me tá querer que de acordo com não também é hecho ding nos aspecto de identidade, aspecto afro-brasileño te dominar. E por simples motivo, que bom, mais de 90% de Corsau não timbe uma da mira não, pero não tem sangue africano de não curva. Anterior de mês batalha que a cultura africana te dominar, como que estava tem mais tanto lá de descendência africana não dá no momento, ja, dus isso é lógico e ora. Pero na momento que se mi ouders nang mawaro na manang si akin na Holanda, anto mabibiba Corsau, mita un Corsau of minuto un Corsau na momento ko mawaro kriya akin na. Que definição? A definição não tá papia quente uma banança, é tá começar com bisabu e Corsau te sungo ta biba na Corsau of pa fodi Corsau. Que men ananse na Corsau of pa fodi Corsau. Bonga banda que men ken pa nós essa nota discussão. Ja, é nota discussão. Ja, bota como é que me Precies. Ja? Ok. Que men un Corsau, se me compreende bom, é também de padeng, lo que bota sinti pe pueblo e bota viva pa cultura e respeitar a cultura brasileira. Bota respeitar a cultura brasileira, bota respeitar que tem mais cultura também, bota respeitar que bom, lá mesmo que se bota de descendência chinesa, ja, que nota boa cultura te sum que lá mesmo que te boa visa, não, nossa cultura de Corsau, não, bota respeitar tua cultura, então bota aceitar que boa cultura também tá parte de multiculturalidade de Corsau, ja. Per de outra man, bem mais, tá uma realidade que a cultura, cultura de origem afro-caribense, a cultura é dominada por simples hecho que mais de 90% de nós tem sangue preto de Nancurpa, sangue africano de Nancurpa. O qual cita lástima, que apesar de que nós, mais de 90% de nossa população tem sangue africano de Nancurpa, que nós não sabemos nada de nosso passado africano. Isso é sim, tá vergonha me tem de vista. Ja? Nós está com turcos de história europeia, mas nós não sabemos nada de história rica de África, ja? Através de século. Ja? Então, bem direito, sim, sobre nós somos um país multicultural, nós temos descendência de africano, asiático, etc. Ja? E europeu, ja? Nós está turcos de Europa, pero não usa nada de África. Pero esse nos pode chamar danke também na estudo que nós temos for de Holanda também, com nanta 13 é parte não com não que para nós sim também. Nós estava da colônia de Holanda, já, dus esse tem de ver, então bom, pensei é discussão aqui, quando quem tem o Corsau, esta forma parte da totalidade e nós também pontos mais em verdade quem nós está. Ja, então, me parece que é bom para nós realizar em verdade, ja, que nós está, ou não dizer que cultura africana, caribense, em verdade está dominante, então para nós aceitar isso aí, então vai em verdade de onde nós vimos. Por exemplo, na América, bom, agora que a Nações Unidas a decidir que não proclamar dia, um ano para dedicar na diáspora africana. Ja? Na América, por exemplo, Tunaya, tem inteiro luna que não dedica na cultura e história africana. No Caribe, na Jamaica, na Saint Martin, que parte de nós no Caribe, também não tomei over na Tassiele. Inteiro Black Consciousness Month na Tassiele. Caminho na papia over de parte africano de nossa cultura. Pero na Corsau nós não Tassiele. Ja, então me quero que também tempo para na Corsau também, ja, dus nós começar interessar-nos mais
mesmo coisa que nos interessa, ou nos arranha, é parte de cultura, história europeia, para nós é parte africano também. Então, esse é um desejo de mim. Mas, bota mira não, em verdade, a mim não gosta para que coloque, é coisa que nós não eigenlijk, dentro de vida diária, dus não dominar nossa cultura, nossa história, ja, pero então quando bisa para mim tudo é da gente, ja, pero se também bota mira em verdade de descendência europeia, ja. Pero se você vai ver sua vela de descendência africana. Pero bom, mire, você como é que me comenta que 90% tem sangue africano dentro da curva, ja? Ja, exatamente. Senhor Sênior, danke para o tempo e me quero seguro bom ponto para trazer adiante e nós temos que conosco assim, assim também na corção, nós começar a buscar passar nossa origem. Exatamente. Ok, danke. Contrário, ok. E televidente assim também nós conversar com o Senhor Sênior, ele dá o seu ponto de vista e me quer ela põe comida para pensamento para assim nós provar quem nós está, onde nós bem é a origem de nossa cultura e nós vai pôr um anúncio comercial e nós está back, mas aqui na Amsterdam nós TV para trazendo informação turcamente. Nós vai pôr um anúncio comercial e diz nós está back. E televidente nós temos também junto com o nosso Senhor Glenn. Glenn, feliz noite. Feliz noite, é verdade. Como é a noite, Aue? Wel, me é bom que nós tínhamos discussão tocante quem tem o curso. Esse é o bom. E maneira a noite nós mira que tem diferente maneira como boar com o curso. E esse é para mim importante que nós está pensando riba quem nós está, para sobre dengue discussão nós está essa de berda quem nós está. Pero coisa que a mim é mais importante mesmo está se nos pátria que mira nós, maneira de curso. Esse é a mim é importante. Quem, segundo o Sr. Glenn, tem o curso? Nanta bisa, waar je het goed hebt, is je vaderland. E bo vaderland, bo patria, é lugar onde bananse, of é lugar onde boque hasi algo é lugar aí. Pero para mim sabe, curso identidade, é coisa dinâmico. Então coisa que a mim solamente está decidir. Uma interação, intercâmbio entre a mim com o meu país. Isso é a mim é importante. Não um coisa estático, um coisa dinâmico. E se minha pátria accepta a mim, em todo o sentido, é orei, me está orgulhoso de esta pessoa. Mas se minha pátria bisa, esse é só botar, ou esse é só, é orei, me não botar. Mas sobre gente, é coisa que é mais importante mesmo, de inteira discussão aqui, se está nos portar menswaardig, riba nos isla. Essa é a coisa. Menswaardigheid is a palavra. Okay. Senhor Glenn, quer que o mestre bem mais de chala aqui em outro estado não também que aqui na Holanda? Esse é seguro, nós pensamos que dá para tocar o tópico aqui e para mim também tem outra coisa que é mais importante mesmo. É coisa que o hopi bem, ora nós tínhamos discussão aqui, nós estamos falando de wit en zwart. Mas se nós vamos nossa história bom, nossa história a começar não com wit en zwart, nossa história a começar com coisa econômico. Europa está de mestre de sangue. E para sobre de mestre de sangue, nós busca gente para trapar. E tem pensamento no tempo quando nós mira gente, nós não tem pensa riba gente que tem mais gente que outro. E nós pensa gente e tem gente que tem coisa bestial dentro. E gente não bestial, pode ter mais de usar não. Agora que hoje em dia, é coisa bem coisa entre wit en zwart. Pero custa coisa econômico. Dus para mim, se você tem o curso, é coisa mais importante tá que nós merecemos para nos força econômica. Esse é que men, que nós merecemos ajuda nos junam para não começar para direcionar lugar, door que nós sabemos independente de qual sentido, que nós nos merecemos. Essa é a coisa importante. Não branco preto. Não. Laga nos estudia, laga nos tra. Ondernemerschap. É coisa importante para mim. Tablet branco preto. É coisa a mim tem sem, se me tinha sem, me porul, me podil. Dus se nós, na Corsau, se nós soro, que nós vira independente econômico, e ore a mim tá pensa, nós vai em direção bom. Esse é para mim, tá eu Corsau. Uma pessoa que vira independente, pero econômico.
Senhor Glenn, me quer ponto muito interessante para trazer dilante, porque e não bem a noite dilante, pero é ponto interessante porque no momento que bota economicamente independente, vai mais dilante. Mas e turcos como que? Seguro. Money rules the world. Seguro. Americano também sabe, money, everything, money is everything. Money is everything. E tem money, coisa importante sim, nós temos que ter moral. Para sobra nós temos que corda. Para toda gente, se nós temos 100, e 100 mas se pode dividir para toda gente de uma maneira que nós podemos viver de uma maneira menswaardig na nossa isla. Esse é para mim importante. Você quer o governo atual está ajudando nessa aqui para correr agora aqui? Você me espera, por exemplo, na visa que não que energiebeleid. Por exemplo, com mais energia de solo. A minha visa, nós temos 4 coisas nós temos na nossa isla. Nós temos solo, nós temos vento, nós temos lamang e nós temos gente. Tudo coisa que você usa. Então, se nós vamos usar solo, para nossa energia é bom. Mas também nós temos gente. E se você para a gente não tratar com dignidade. Me quer seguro, tremendo palavra, não, Sr. Glenn. E danke pela noite da entrevista que vai conceder nós a Ok, nós estamos aqui. Televidente, assina também nós conversar com o Sr. Glenn. Ele traz ponto muito interessante dilante. Assim vamos mirar como nosso povo está pensa, como não está pensa economicamente, que está para vez mais está yucosau. É também de coração, ou está importar é color, é raça, uma banança, ou uma bota viva. Kiko pa abo te yucosau. E perguntem, me talaga pa abo vez mais televidente. E for de Amsterdam, nós te despedido, siga em companhia de Nos TV, diretamente for de Amsterdam, nós te vai para break comercial e diz, nós te back. Aqui também nós chega na parte final de uma noite de informação. Uma noite que ainda nós a deliberar de sa quem te yucosau. E a pergunta, como assim, ter a noite, me talaga a trove, passina, você pode meditar e pensar em quem pa abo te yucosau. Bota considerar mesmo yucosau e que hora bota yucosau. Diretamente fora de Amsterdam, nós chega na parte final e nós topa outro dia de uma noite informativo, nós TV trazendo inovação em televisão. E televidente, nós temos senhor Labat, onde conhecemos Labat. Feliz noite. Para passar também. Senhor Labat, uma pergunta. Quem te yucosau depois de lo que nós atende a quem para senhor Labat te yucosau? A mim sempre tem minha definição de yucosau cava. O yucosau para mim é uma pessoa que está sentindo o mês, o qual que está sentindo o mês, botar. E se botar cooperar no desenvolvimento do país. E não necessariamente você tem que viver, não. Você pode contribuir vivendo outro país também no desenvolvimento de Corsau. É motion nang kuna tabi si bubuting ko ta na say nang bumayo nang ta koy kaya sa konita. Coisa que sempre me pensa com nang que para desenvolvimento de Corsau lugar caminho botin que vai importar se com 100 milhões anta bonota considerando de Corsau. Pessoa que está bem, toda a gente que vai entrar na Corsau for 19, 18, a entrar na Shell, está contribuindo no desenvolvimento econômico de Corsau. O bom que chama na Corsau? Uma pergunta, se me compreender, senhor Labat Bom, significa que estrangeiro, dominicano, vamos conhecer que é caso aqui, é bem viva na Corsau. Está considerado Corsau depois de 15 anos, já como quer que o término e acaba botando com passaporte holandês? Se a pessoa está sentindo o mês Corsau, botem que donar a possibilidade, a opção para estar de Corsau. Mas se você restringir, bisa não, pero bonança que não, off. Bom, eu não sei que não, não portar de Corsau. Bota fout bezig. O qual como bezig também, want na América, não? Então, é para minha geração que ananse e não te word coisas americano. Na momento que bahura, que botam bir americano, tota 3 anos não, te word jura diariamente na América, para bir americano, não te American. Então, coisa que sempre como te bisa, é juez que te lesa speech manang, te bisa nang, never let go of your culture and your language because that is the strength of this nation. Award na Corsau, nós temos opção, nós está consistindo de tanto diferente cultura. Então, se nós
más rico, toch? Pero mirando lo que el señor Labata bisa ahora, en el sentido de que esta bisa nunca laga bo cultura y bo idioma. Pero toch, no hope de nós tem problema, hope antiano, e o Corsau tem problema. Ora bo vai pacus na Corsau agora aqui, hope vez bota agora receber na espanhol. No, esse nos falho mes. Paso di kong nos tambe ta pa espanhol kunang. Ami ta vai panaderia. Ato ora me pide 4 pang. Como? 4 pang, juffrouw. 14, no, juffrouw, 4. Ta nos mesas e nos falho. Pero ora mirando, se bobi sami, non laga mi cultura e mi linguaje, anto significa que mi mese po papel e nada, no? Dos costing. Okay. Nunca laga bai bo idioma entre abo e bo gente nang. Den e comunidade botingo adaptar. A mim também soa aqui não que para nós participar de comunidade holandesa. Para mim também se trechem aí holandês não of macamba não na Austrália. Não te celebrar Sinterklaas ainda. Não é que te fenang. E não é que te que te fenang tampouco. Ta dinang eta. Não que te fenang. Não tem ainda de Coran holandês. Não que te fenang. Pero uma vez bota den e comunidade, botingo contribuir e participar com o idioma do país, com a cultura do país. Não necessariamente nós temos que comer buracol, então comer roquars que comer, mas me que papi holandês sim defender o mesmo idioma, pois tudo é coisa participar da comunidade politicamente, social, tudo é ponto aí. O que está passando na Corsau agora que caminha com a maioria do lugar que bota dentro na Kentucky, número tá papi espanhol, tá algo que nós mesmos está permitindo suceder? Seguro. Me que wag bo baitra na Kentucky na Rotterdam, Amsterdam papiando papiamento. Bo me se papi holandês toch? Seguro. E magamba ta pariu pa papi. Nós não tem para. Arriba, com papi. Trouwens, de se canoso na Aruba também tem mesmo fenômeno. Mesmo coisa de hoop que me do na airport, bota chega rond die bo, posa diferente companhia espanhol tá agora papi. Não tá nada malo. Espanhol é um idioma sumamente bonita. Pero nós mesmo contribuir, nós mesmo permitir para certa coisa não passa. Se nós para arriba, não, tá aqui não dá, porque papiamento, já. Esta cambia, seguro. Senhor Labat, danke para uma tremenda entrevista e me querer lo mesmo bem mais de charla, que me sabe que senhor Labat pensa. 100% de acordo. De não de convencer a mim, temos sempre da luta para o desenvolvimento de nosso país, tanto a parte social como a parte econômica. Os mensagens. Senhor Labat, danke vez mais e sempre a camarada de nossa TV está à disposição. Sempre na ordem. E meu amigo Sabão, bom dia sei. Meu amigo Tico Vasco, sempre, me estava na Corsau recém, anto den tour ocasião na tour radio, maduna nang explicação de baiwak www.nostv.com. Até me spell em nostv, panambrua, kuta outra organização, ta nostava.com. Shonang wake. Ok, senhor Labat, danke. Televidente, assim nós conversar com o senhor Labat e nós chegamos na parte final. Nós também despedir for de Amsterdam para nós TV a transmitir simplesmente Calden saliendo agora aqui para Magazine TV. Nós estamos indo ao Zoetermeer, caminho da Logic para apresentar. Que nós estamos assim aqui, passando, nós vamos 13 pavo Logic diretamente fora do Zoetermeer para a pessoa também que está espanhol. Vamos a estar por Zoetermeer allá en la fiesta de Logic. Se va a presentar en vivo allá Logic Magazine TV. Vamos a estar ahí directamente de Zoetermeer. Nos vamos para allá, Magazine TV, Maribel Estrella ya está listo, Kliman también está listo y Alejandro Abraham también. Entonces nos vamos, señores. Entonces, ya tú sabes, Magazine TV, nos vamos para Zoetermeer. ¡Chao! E televidente não se chega na parte final, pero prometo que me queria chamar danke também na toda pessoa que elabora a noite na encargo do senhor Tico Vos, diretor, coordenador de evento, aquele coordenar inteira a transmissão, também na Gelito, nos cameraman, também nós temos Giovanni aí na casa também, com a sorte para tudo coisa bonita, junto com nós também, nos camarógrafo também, estrenando a noite, Klisman também, e também junto com nós, nosso colega Mabel Estrella de Magazine TV, a nós recebemos uma noite interessante e diretamente o servidor simplesmente Calton a recebo uma noite interessante, uma noite de informação que ainda nós TV a demonstrar que nós recebo informação e também tudo o que está acontecendo na área política, farándola, nós temos pabo aqui na nossa TV. Então, queda pendente para mais coisas bom aqui na nossa TV, diretamente fora de Amsterdam, simplesmente Calton está despedido, te outro dia, nossa topa. Tchau!